Dus mijn leven is op zijn kop komen te staan. En dat stond al op zijn kop door natuurlijk de coronamaatregelen. Sinds 2,5 maand heeft het lot mij geslagen met een ziekte. Ik heb een auto-immuunziekte, blijkt, waardoor ik heel veel dingen niet meer kan, waaronder zeilen en waaronder op het toneel staan 's avonds. Dus sinds een jaar of 4 deed ik natuurlijk mijn theatercolleges complot over 9/11. En daar is de hele storm over mij heen gekomen. Iedereen naait iedereen, ja. Constant. Dat is het systeem. Ja. En 2 jaar geleden zat ik bij minister Hoekstra op zijn kamer. Want die nam dat dikke rapport van de WRR, naar aanleiding van onze theatervoorstelling, in ontvangst. En die zei tegen mij, ja, het is allemaal erg mooi werk, maar ik ga er wel mijn reet mee afvegen. Kijk, het is net als met de moord op Kennedy. Daar zit natuurlijk ook een heel ander verhaal achter dan die lone gunman Lee Harvey Oswald. Dat is natuurlijk een complot geweest. Dat is inmiddels 60% van Amerika daar ook wel van doordrongen. Maar they got away with it. Mm. En zo ook 9/11. Jij bent een complotdenker, jij bent een wappie, jij bent een whatever. Klaar, opgelost. We hoeven er niet meer naar te kijken. Een goed voorbeeld is de zogenaamde verrassingsaanval op Pearl Harbor. Wat mij mateloos intrigeert, is dat de verhalen die wij als geschiedenisles voorgeschoteld krijgen, voor 90% niet waar zijn. Mooi, ik blijf optimist en ik blijf doorgaan en ik blijf dat op een vrolijke manier doen. Mm-hmm. Ik laat me er niet door verbitteren. Welkom, lieve vrienden. Welkom bij een nieuwe aflevering van The Truman Show. En ik hoop dat jullie nog een beetje kunnen zien waarin we zitten. Ik ben erg blij met de locatie waar we zelf aan het filmen zijn. Helaas hebben we de gordijnen dicht moeten doen omdat er heel veel tegenlicht kwam. We zitten echt op een super vette boot. Daar gaan we zo meteen vast meer over vertellen. En voordat ik de gast ga introduceren, ik neem nog eventjes wat dingetjes met jullie door. Namelijk, zitten jullie op mijn website, super tof. Daar ga ik de komende tijd verder op werken. Die ga ik nog verder uitbouwen en zorgen dat die helemaal perfect loopt voor het geval dat YouTube gaat wegvallen. Dat moment gaat komen, want de censuur wordt steeds strenger. Ben je op mijn website, doneer daar ook even. Zorg dat je ons helpt om te groeien. Zorg dat je ons helpt dat we de website aan kunnen pakken. Maar ook dat we binnenkort een studio kunnen gaan bouwen om alle gesprekken daarop te kunnen nemen. En naast dat we ook de reizen verder kunnen gaan doen, Europa in en misschien zelfs nog wel verder. Jullie steun wordt goed gebruikt. Zit je op YouTube te kijken, abonneer je nog even op het kanaal. Deel de video met je vrienden, deel hem op social media. Laat me ook gelijk even weten in de comments wat je ervan vond. En dan nu over op de introductie van mijn gast. Want ik zit hier met een acteur, een cabaretier, een radiomaker. En daar heeft hij heel lang onder andere Radio Bergijk gemaakt. En dit moest er ook bij. Ook David, de technicus, dit moest ik erbij noemen. Dus superbelangrijk. Theatermaker is hij ook nog. Hij is medeoprichter van de Verleiders. En daar hebben ze onder andere door de bank genomen gemaakt. En dat is een kritische kijk op ons financiële stelsel. En wat solovoorstellingen heeft hij ook gemaakt, waaronder Complot. En dat gaat dan weer over 9/11. En daar is hij ook veel meer in het nieuws geweest. Ik heb hem heel erg hoog zitten. Lieve dames en heren, ik zit hier met niemand minder dan George van Houts. Hi, Jon. Hi. Hallo. Ik zei net ook al eventjes in de intro over de plek waar we nu zitten. Want we zitten op een boot. Ja, en echt een te gekke boot. Het is voor de kenners, het is een Grand Banks 32. Dat is in Hongkong gebouwd in 1973. Hij is helemaal van Ironoco hout. En het is een motorboot. En dat is eigenlijk tegen mijn principes. Mm. Want ik was altijd een zeiler. En ook een zeezeiler. En ook een solo zeezeiler. Maar sinds 2,5 maand heeft het lot mij geslagen met een ziekte. Ik heb een auto-immuunziekte, blijkt, waardoor ik heel veel dingen niet meer kan, waaronder zeilen en waaronder op het toneel staan 's avonds. Mm. Een auto-immuunziekte wil zeggen, zegt de reguliere geneeskunst in ieder geval, je eigen cellen vallen elkaar aan en dat zit bij mij in mijn beenmerg. Mm. En dat ging in het begin gepaard, ik schrok me dood echt. Met hevige pijnaanvallen, met nachtzweten, hoge koortsen. 4,5 weken in het ziekenhuis gelegen. En uiteindelijk kwamen ze op deze niet echt 100% te diagnosticeren. Maar ze zeggen, ja, het is zoiets wat je hebt. Je moet nu 2 jaar aan de prednison. En je moet ervan uitgaan dat je in ieder geval de eerste 1,5 jaar arbeidsongeschikt bent. Hmm. Dus mijn leven is op zijn kop komen te staan. En dat stond al op zijn kop. Door natuurlijk de coronamaatregelen, waardoor de theaters stil lagen.
Ja, want jullie waren bezig met een voorstelling met de Verleiders, geloof ik, hè? Een nieuwe. Ja, we hadden een voorstelling klaar. Die heette Pan de Paniek. En die ging helemaal over corona en de maatregelen en die dystopische ellende waar we met z'n allen in terecht zijn gekomen. En die konden we niet spelen. We hebben het 2 keer getry-out. En die eerste try-out, toen ben ik echt ook geestelijk, en misschien heeft dat ook wel met het ontstaan van de ziekte te maken, totaal door mijn hoeven gegaan voor het eerst van mijn leven, terwijl ik al 40 jaar op toneel sta. Het was in Dordrecht, in Schouwburg de Kunstmin. Normaal zitten daar 700 man. En daar mochten nu 30 man in. Mm. Die zaten er. Maar die waren allemaal los van elkaar in die grote ruimte gezet. Dus je keek vanaf het toneel in een soort horrorbeeld. Mm. Er zaten 30 zombies. En die reageren natuurlijk helemaal niet. En toen had ik een opeens... De voorstelling was net begonnen. Ik kijk die zaal in. En ik zak ook bijna letterlijk, maar in ieder geval geestelijk door mijn hoeven. Ik denk, dit kan niet. Dit is onmogelijk. Hier wordt de ziel van het theater uitgehaald. Ja, en ik kan me ook voorstellen dat het bijna ironisch moet voelen dat je een voorstelling over de coronamaatregelen moet maken en dat je dan zo'n dystopisch beeld eigenlijk voor je neus geschoteld krijgt met 30 man in de zaal. Ja, dus was eigenlijk wat de situatie in de zaal was met het publiek, dat was eigenlijk absurder dan wat wij op het toneel lieten zien. Het was totaal omgedraaid. Dus wat wij deden voor die 30 man, voelde ik tot in mijn vezels, had helemaal geen zin meer. Mm. Het kon niet op die manier. En toen het daarna helemaal stilgelegd werd, wij steeds maar hopen, misschien mogen we over 2 maanden, misschien mogen we over 4 maanden, misschien over 6 maanden. We zijn nu 1 jaar en 2 maanden verder. En het is afschuwelijk, want die hele, mijn sector, waar ik mijn ziel en zaligheid in heb liggen, die ligt compleet stil. En 90% van mijn collega's en allemaal ZZP'ers. En die zijn geruïneerd aan de bedelstaf, aan de TOZ, aan de... Ja, die TOZO is natuurlijk TOZO, ja. Het verschrikkelijk. Dat is natuurlijk de voorloper van het basisinkomen straks. Maar die 1000 piek in de maand. En dan als je ook nog eens een partner hebt die werkt. Ja, dat gaat het daar ook nog eens vanaf. Wat kun je daar nou precies mee? Daar blijf je net overeind staan. En veelal niet eens eigenlijk. Want ja, als je een appartement huurt in Amsterdam, dan is die €1000 al compleet daar naartoe. Ja, dan kan je geen eens meer een appartement voor huren in Amsterdam. Dus het slagveld is echt gigantisch. Behalve, en dat is het rare, in de gesubsidieerde sector. Want ik had het daarnet. Ik werk al 20 jaar zonder subsidie. Leef gewoon van de kaartverkoop. Dat vind ik namelijk een fijner gevoel. Maar de gesubsidieerde sector is overloaded met geld de laatste maanden. Mm-hmm. Groepen hebben opeens het dubbele gekregen van wat ze ooit aanvroegen. Mm. En kunnen het geld niet op. Want de theaters zijn dicht. Dus die voorstellingen kunnen niet gespeeld worden. Dus dan gaan ze maar aan dat ellendige theater streamen, wat er niet uitziet. Nee, dat is inderdaad, ja, je moet wat. Dus ik begrijp ergens waar het vandaan komt. Maar dat voelt voor mij ook zo. Net als nu, dat je tegenwoordig dan demonstraties die dan niet door mogen gaan, dat je die online gaat doen. En het is goed bedoeld, hoor. Dan denk ik van, je gaat nu echt gewoon hetgeen waar je daarvoor gaat demonstreren, ben je nu eigenlijk gewoon weer aan het doen. Weet precies. Je, ja. Het is echt op zijn kop gewoon. Maar het is grappig dat je het zegt over die theatergroepen die nu meer geld hebben dan voorheen. Want uit mijn branche, heb ik net ook al verteld, maar uit mijn branche, ik weet dan de Tivoli in Utrecht, waarin ik dan op een gegeven moment ook in een soort van werkgroepachtig iets zat, om dan te kijken hoe de clubs weer open konden gaan maanden geleden. En dat dat zij dus vertelden van ja, maar financieel, weet je wel, hebben we overal potjes waar we uit kunnen pikken. En financieel gaat het prima. En dan denk ik van ja, al die clubs tegelijkertijd. Ik bedoel, en niet dat zij vonden dat dit terecht was dat die clubs onderuit gingen, hoor. Maar al die clubs die dan een jaar lang hun eigen broek hebben opgehouden, die kregen niks. Die krijgen niks, bijna niks. En dan die poppodia, die kunnen overal uittrekken. Ja, ja, communisme natuurlijk. Ja, bij ons was het 10 jaar geleden dat we het culturele ondernemerschap, dat werd gestimuleerd. Hè. Je moest je eigen broek ophouden, want subsidie, dat was eigenlijk, onder aanvoering van de VVD natuurlijk, subsidie in de kunstsector, ja, dat was weggegooid geld. En ik ben cultureel ondernemer en wij als theatergroep De Verleiders worden daar nu keihard voor afgestraft. Mm-hmm. Er is een klein potje vrijgegeven wat de vrije sector, zoals dat heet bij ons, de ongesubsidieerde sector, mag verdelen. Maar dat moet onder zoveel mensen verdeeld worden, want ook de ballonnenvouwer op de markt noemt zichzelf mm-hmm. ongesubsidieerd theatermaker. Dus daar blijft een grijpstuiver over. Terwijl de gesubsidieerde sector, daarom hoor je die ook niet.
En dat ergert mij mateloos. Ik had echt gedacht, de kunstsector gaat in opstand komen. Maar niet minder dan dat. Iedereen zit slaafs te wachten op de testmaatschappij en het vaccinatiepaspoort. En dan gaan ze toch. Ongelooflijk, hè? Hoe die kunstsector, wat dan soort van toch uit de counterculture vaak en zo vandaan komt. Nou, daar komt dan soort van het tegengeluid vandaan. Maar dat vind ik bij cabaretiers ook eigenlijk nu. Waar zijn die dan? Een enkeling na durven ze het gewoon niet aan om hier grapjes over te maken. Maar waar blijven die inderdaad? Die pikken het gewoon allemaal. Dat is van, ik ben het met je eens. Ik had het ook niet aan zien komen. Maar aan de andere kant, als je nu met terugwekkende kracht naar kijkt, dan denk je wel van ja, op zich ook logisch. Want ze hangen eigenlijk al jaren allemaal aan het overheidsinfuus. En nou ja, door wie je betaald wordt, daar ga je naar luisteren natuurlijk. Bij het aanbod in de schouwburgen door het land is 70% is ongesubsidieerd. Toch wel, ja. 70% houdt zijn eigen broek op. En die zijn nu allemaal failliet. Aan de bedelstaf. Die mogen dat ene kleine potje verdelen. Ja. En die 30%, dat is zwaar gesubsidieerd. En die hebben nu allemaal het dubbele gekregen. Maar ook vanuit die 70% hoor je weinig, toch? Ja, en dat is vooral. Ja, dat is angst en ellende en het niet meer weten. En dat is. Het is heel, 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 heel erg pijnlijk om te zien hoe die mensen moeten worstelen om hun hoofd boven water te houden. Ja. En die roeren zich niet uit angst. Ja, een soort lijfsbehoud. Ja, ja, dat is het. En de ironie van dat verhaal dan weer is dat het over een paar jaar. Dan kan je niet meer terug. Dan moet je wel de geboden oplossing. Want we hadden het net al eventjes over het financiële systeem. Nou, daar komen we zo meteen nog wel vast wel uitgebreider over te spreken. Maar. Ja, zo meteen kom je met een geboden oplossing. En daar moet je dan wel mee, met die 70%. Want als je nu niet opstaat, dan is er natuurlijk zo meteen al je reserves op. En dan kan je niks anders dan jezelf overhevelen aan de autoriteiten eigenlijk. Van los jij het maar op voor mij. Ja. Nee, ik maak me heel erg veel zorgen over. Iedereen zegt, ja, we gaan weer terug naar normaal. Maar ik ben heel erg bang dat we nooit meer terug naar normaal gaan. Dat is volgens mij niet het idee ook dat we dat op korte termijn gaan doen weer, ja, naar normaal terug. Nee, maar in een schouwburg voor 30 man of met een 1,5 meter regel. Of ik weiger ook, dat heb ik ook publiekelijk verklaard. Ik ga niet meer optreden voor mensen die zich of moeten laten testen voordat ze bij mij de zaal in mogen. Of zich moeten laten vaccineren. Mm. Ik laat mezelf ook niet vaccineren. Ik doe er niet aan mee. Nee. Ik vind het doodeng. Nou nee, ik vind die niet doodeng. Ik vind het gewoon fout. Ja, dus je bedoelt de manier, waarom vind je het fout? Ik vertrouw het voor geen cent. Die Big Pharma. Hoe ze binnen een half jaar, en vooral die mRNA. Wat toch geklooien is met aan de buitenkant van de DNA. Mm-hmm. En je hoort nu toch veel collateral damage bij de gevaccineerden. En er wordt gezegd, ja, dat is toeval. 227 doden zijn er nu volgens mij gevallen in Nederland alleen al. Mm. Vlak na de vaccinatie. En zeggen ze, ja, die mensen waren toch al oud. En die hadden onderliggende ziektes. Terwijl dat zeiden ze niet toen ze aan corona of COVID-19 overleden. Nee. Toen waren het COVID-doden. Toen moeten ze allemaal COVID-doden zijn. Nu is het inderdaad het onderliggend lijden. Ja. Compleet omgedraaid weer, ja. Nee, maar dus Ik maak me zorgen over de toekomst, ja. Ja, maar jij zegt net, want jij spreekt je sprak je snel uit van, ja, ik wil niet met die 1,5 meter en ik ga niet meewerken in een testsamenleving. Maar hoe is daar van je door je collega's uit te zien dan op gereageerd? Want voor mij klinkt het heel herkenbaar. Dit heb ik natuurlijk ook heel dat snel. Dat is absurd, maar mijn drie beste vrienden, waarmee ik die ik al 40 jaar ken, die ook in theater werken. Die hebben zich laten vaccineren en die zitten te wachten op dat ze met de testsamenleving weer open mogen. En die vinden mij maar moeilijk doen. Heel herkenbaar. Ik ben verbijsterd. Ik ben verbijsterd hoe weinig er wordt nagedacht. Mm. En hoe de cognitieve dissonantie, hoe de sociale druk zijn werk doet. Maar dit is voor jou niet de eerste keer dat je dit, zo moet opvallen, denk ik. Of wel, dat de cognitieve dissonantie over een bepaald onderwerp ontstaat. Nee. Want sinds een jaar of 4... deed ik natuurlijk mijn theatercolleges complot over 9-11. En daar is de hele storm over mij heen gekomen. Mm. En ben ik steeds langzamer uit bepaalde groepen gestoten. Mm. En ben ik door de officiële media met profielen in de krant voor gek verklaard. Bij Jeroen Pauw ben ik schandalig behandeld. Die bestonden het zelfs bij Jeroen Pauw aan tafel door een verkeerde foto achter mij
van een rampplek van 9-11. Van Shanksville, dat is waar dat eiland, waar dat vliegtuig zich in de grond geboord heeft. En daar lieten ze een foto zien van een weiland met een vliegtuigwrak. Ik wist niet wat me overkwam. En dat bleek later een vliegtuigongeluk in Rusland geweest te zijn. En heeft Paul later zijn excuses aangeboden. Ja, onze stagiaire heeft de verkeerde foto laten zien. Dat is makkelijk. En daar werd ik door de hele tafel en door Paul zelf. Terwijl me van tevoren... Nou ja, het is een beetje hoe Filemon nu werkt met dat Filemon en de complotten. Dus ook bij Paul, de redacteur. Ik heb al 2-3 voorgesprekken gehad. Die zeiden, je mag je hele verhaal doen over 9-11. Je mag jouw vragen stellen. Lever een scriptje aan. Lever je beeldmateriaal aan. Je krijgt 7 minuten om je verhaal te doen. Nou, mijn onderwerp was nog niet aan de beurt. Of dat scriptje ging weg. En Jeroen Pauw ging, want die zocht natuurlijk een beetje sensatie. Die ging meteen direct in de aanval. Dat ik net te gek geworden was. En waar ik... Ongelooflijk, de slangenkuil van de media. Dat was dat toen eigenlijk al. Op het moment dat je dus niet in het narratief past wat zij graag voeden bij mensen. Dan moet je eraf. Dan moet je weg. Maar je denkt dat het van tevoren gewoon wel bedacht was. Om eventjes het verhaal onderuit te gaan halen. Nou, dat weet ik niet. Ik denk dat het was een beetje een kabbelende uitzending. Dus ik denk dat misschien Jeroen Pauw iets heeft gedacht van... er moet even peper in die uitzending, weet je wat? Mm-hmm. We gaan er gewoon... We gaan hem even zijn hoofd eraf snijden. Ja. En de rest van de tafel... Bart Nijman van Geen Stijl zat erbij en Gerard van der Wulp. En die deden daar vrolijk aan mee. En in de beeldregie zag je ook heel duidelijk... Die deed ook veel dat de mensen aan tafel elkaar allemaal knipogen zaten te geven van we hebben een gek aan tafel. Ongelooflijk, dat is exemplarisch voor hoe het eraan toe gaat. Maar zo eens eventjes, want ik vind het eigenlijk wel interessant om te weten, want we hadden het net al eventjes over de verleiders en over door de bank genomen. Want volgens mij is daar een beetje jouw zoektocht ontstaan, of niet? Naar of in ieder geval... Nee, die is in wezen in 2008 bij de grote financiële crisis. Toen waren mijn partner in crime wat betreft de verleiders, Tom de Ket. En ik, wij hadden onszelf overloaded met hypotheken en we dachten dat de bomen tot in de hemel groeiden. En we zaten toen in het cabaret, dat ging ook allemaal goed, maar opeens brak die financiële crisis uit en wij kwamen ook in de ellende terecht. En toen ging ik mezelf afvragen van hoe kan het nou dat ik me hierin heb laten verleiden. Terwijl ik een hoogopgeleide Nederlander ben. Ik lees de financiële en de economische pagina's. Ik ben abonnee nog van alle kranten. Mm. Hoe is dit zo gekomen? Nou, toen ging ik studie doen naar... De eerste voorstelling die we uitbrachten, dat was de vastgoedfraude. Dat was een enorme zwendel in Nederland. Grootste zwendel in de toplaag. Iedereen one handshake away van de koningin. En die hadden voor 250 miljoen gestolen bij... het bouwfonds, Nederlandse gemeente. En dat waren allemaal mensen, sjoemelen met vastgoed, en die stonden voor de rechter. Ik heb toen in 2011, heb ik iets van 60 dagen, het was de grootste rechtszaak ooit in Nederland, heb ik dat bijgewoond. En die mensen waren allemaal keurige mensen, en die waren allemaal verbijsterd dat ze voor de rechter stonden. Want die zeiden, nee, zo werkt het kapitalistisch systeem. Mm. Waarom sta ik voor u, meneer de edelachtbare, als ik die meneer een miljoen heb gegeven voor 1 telefoontje dat hij voor mij pleegt. Zodat ik in contact kan komen met iemand waarmee ik voor een miljard zaken kan doen. Dan is dat ene telefoontje voor mij een miljoen waard. Dat is een investering. En u zegt dat omkoping is. Zo werkt het kapitalistisch systeem. En ik zat in die rechtszaal omdat ik dacht, ja, we gaan met de verleiders als eerste gaan we die witte boordencriminelen aanpakken. Maar in die 40 rechtszaken, ging ik heel langzamerhand, raakte ik in de war. Ik dacht, daar zit misschien wel wat in. Dit is natuurlijk helemaal de kern van het kapitalistische systeem. Nou, uiteindelijk is dat een zeer succesvolle voorstelling geworden. 13 keer uitverkocht in Carré. De hele wereld wou het zien. En de strekking was dus eigenlijk vooral het kapitalistische systeem is de veroorzaker hiervan. Ja, iedereen naait iedereen, constant. Ja. Dat is het systeem. Ja, die is wel goed, ja. De samenvatting van het huidige systeem. Ja, iedereen naait iedereen constant. Ja, en die vragen legden wij steeds de zaal in. Van hoe ga je zelf om met je belastingaangifte? Hoe sjoemel jij zelf? Dus op een gegeven moment zaten in Carré zaten en de rechter en de advocaten van de verdachte en de bakker en de slager. Iedereen zat in die zaal en iedereen dacht van ja...
Inderdaad. Misschien is het het systeem. Mm. Nou, en na de vastgoedfraude ging ik het systeem onderzoeken. En toen de volgende voorstelling. Eerst maakten we er nog eentje, maar die was me half gelukt. Over Kees van der Hoeven en Ahold. Die was niet zo goed. Maar daarna gingen we het geldstelsel. Dat heb ik 2 jaar lang onderzocht. Ik kwam in aanraking met de stichting Ons Geld. Een denktank van knappe koppen. Want ik was de banken gaan benaderen als de vastgoedfraude. Ik dacht, ik ga het hebben over Zalm en over alle topjongens van de banken en anekdotisch en hoe worden we genaaid bij de banken. Kwam ik niet helemaal uit. En tijdens die zoektocht kwam ik op internet dingen tegen over geldcreatie. Geld wordt gemaakt uit het niets, uit lucht. Dat schoof ik allemaal terzijde als, nou ja, het zal wel. Achterlijk. Natuurlijk is dat niet zo. En toen ik uit die anekdotische versie niet kwam, ik kwam in aanraking met de mensen van Ons Geld. En toen gingen we voor mij de poorten van de hel open. Want dat bleek allemaal waar te zijn. Geld wordt door commerciële banken geschapen uit lucht. Doordat ze leningen uitgeven. Het is niet het spaargeld van spaarders dat ze uitlenen aan de andere kant. Nee, ze creëren geld uit lucht. En mogen daar ook nog rente voor vragen. En dat is een inherent onrechtvaardig systeem. Omdat we daar een common good, iets wat van ons allemaal is, namelijk het geldstelsel, in handen hebben gegeven. Dat hebben we eigenlijk ongemerkt zo laten gebeuren in de laatste 300 jaar. Aan commerciële partijen die daar mega winsten uithalen. Nu is het aan het veranderen. Hè? De banken zijn aan het verliezen. Er komen allemaal andere betaalsystemen. Ze zijn bezig met een achterhoedegevecht. Maar toen was het ook omdat mensen dat niet wisten. Als wij vroegen tijdens door de bank genomen aan het publiek, wie gaat er over het geldstelsel? Zei de hele zaal de staat, de Nederlandse bank. Dat is in goede handen. En in de 2,5 uur daarna, waarin we uitlegden hoe het echt zat, zag je de hele zaal volle carré ook weer helemaal lijkwit wegtrekken. En mensen vroegen ons na afloop, maar als dit waar is, dan moeten we daar toch iets tegen gaan doen. Nou, daar is een burgerinitiatief uitgekomen. We kwamen bij de Wereld Draait Door. We hadden meteen binnen een paar uur 140.000 handtekeningen. Waardoor wij konden zeggen tegen de Tweede Kamer, jullie hebben het geldstelsel nog nooit zelfs maar besproken. Dat moet nu een onderwerp worden. Dus ik heb de Tweede Kamer toen mogen toespreken. En Jeroen Dijsselbloem heeft de Wetenschappelijke Raad voor het Regeringsbeleid aan het werk gezet. En die zijn met een hele dikke studie gekomen. Daar hebben ze 3 jaar over gedaan. En 2 jaar geleden zat ik bij minister Hoekstra op zijn kamer. Want die nam dat dikke rapport van de WRR, naar aanleiding van onze theatervoorstelling, in ontvangst. En die zei tegen mij, ja, het is allemaal erg mooi werk, maar ik ga er wel mijn reet mee afvegen. En geheel verwacht trouwens in mijn ogen ook. Maar had je verwacht dat hij er iets mee zou gaan doen, Hoekstra? Nou, nee, natuurlijk was het naïviteit van mij en tegen beter weten in. Maar het is een heel erg gedegen studie waarin de WRR echt aantoont dat het inherent instabiel is, dat geldstelsel zoals wij dat ingericht hebben. Maar volgens mij was de conclusie uiteindelijk wel van het onderzoek van, maar verder doen we het wel best wel goed eigenlijk. Nee, de conclusie was eigenlijk, het is veel te riskant. Het systeem is zo wankel dat als we er nu iets aan gaan doen, dan verhogen we de risico's alleen maar. Dus er werd gewoon toegegeven. Het staat op klappen. Maar we hopen dat we het nog even kunnen rekken. We hebben de voorstelling door de bank genomen. Hebben we in de Nederlandse bank gespeeld voor Klaas Knot. En 200 stafmedewerkers. En ik dacht toen we daarheen gingen, nou, dan zullen we wel te horen krijgen, jongens, jullie zitten er helemaal naast. Maar na afloop zat Klaas Knot alleen maar naar zijn schoenpunten te staren. Ja, en de moderator van die bijeenkomst zegt, ja, nou ja, de verleiders zijn klaar, meneer Knot. Waar zitten ze daarnaast? En toen zei hij, nou, ze zitten er niet zo ver naast. Het geldstelsel staat op klappen. Hij zegt, ja, dit is niet langer houdbaar zo. Maar wat is uw reactie? En toen zei hij, nou ja, ik hoop alleen niet in mijn termijn. Zo. En toen zeiden wij, van waarom weet de burger het niet? 99% van de mensen weten niet hoe het werkt. En toen zei hij ook nog de onnavolgbare woorden, waarom zouden we de mensen nodeloos ongerust maken? Jezus, ja.
Dus op het hoogste niveau is het geweten. Men weet het. Het is onhoudbaar. En wat is men gaan doen? Centrale banken voorop. Men is geld gaan bijdrukken. Als schulden, als leningen. Mm-hmm. Dus de geldhoeveelheid is nu op een onwaarschijnlijke manier opgepompt wereldwijd. Dus 26% van alle Amerikaanse dollars is in het laatste jaar geschapen als schuld. Als je die curve ziet, nou, dat is met de euro precies hetzelfde. Mm-hmm. Dat is onhoudbaar. Dat is onhoudbaar. Dat gaat klappen. Mm-hmm. En dat wisten we al in 2014. 14 of zo, ja, ja. Toen speelden wij die voorstelling. Mm. Ja, en eigenlijk wist het al, eigenlijk, als de goed oplettende kijker, had het al in de jaren 70 moeten weten, toen op een gegeven moment de goudstandaard van de 1971, dollar. Bretton Woods, toen werd door Amerika, want die moesten die oorlog in Vietnam financieren. En dat goud als dekking was onhoudbaar, dus losgelaten. Ja. En toen is het... Begin van het einde geweest. Ja. Een leermeester, behalve ons geld, is ook de economisch schrijver Ad Broeren. Mm-hmm. Die heeft het boek geschreven, Geld komt uit het niets. En dat is een tijdje ook mijn mentor geweest, die mij dat konijnenhol mee heeft ingenomen. En het was echt, ik vond, in het begin was ik alleen maar verbijsterd. Waarom weten wij dit niet? Mm-hmm. En het vreemde is ook, er breekt geen opstand uit. Mensen merken het niet. Maar ze willen het ook niet weten. Nee. Heb je niet idee? Ze willen dat jouw eerste reactie was ook toen je daarachter kwam van, nee. Toch? Nou ja, die zalen die om actie vroegen, dat burgerinitiatief. Dus op dat moment was er enorme actiebereidheid. Ik ben alleen bang de volgende dag, als mensen wakker worden, dat ze denken, nou, laten we maar gewoon even rustig. Ik krijg mijn salaris iedere maand. Dus toch wel comfortabel zo. Toch maar wel comfortabel zo. Ja. Weet je wat ik wel? Want we zitten nu, het is 5 mei nu we dit opnemen. Dus het is eigenlijk bevrijdingsdag. En ik wil hier al de hele tijd nog een blog over schrijven, maar ik kom er gewoon niet aan toe. Alleen ik vind, en nu we het over dit geldsysteem hebben en al die schulden. En ik bedoel, wij zijn echt slaven van ons systeem geworden. En dat zijn we natuurlijk al super lang. En we hebben nu het idee dat door alle maatregelen en zo die we hebben, dat onze vrijheden enorm zijn afgepakt. Alleen. Dat is een tipje van de ijsberg, vind ik zelf. Als je echt gaat kijken wat er nou onder zit. Het enige wat wij doen als mens is eigenlijk gewoon werken voor de elite. Werken voor het systeem, zeg maar. En elke schuld die wij opbouwen, levert hen gewoon in principe weer geld op. En die banken, ja, dat is gewoon het kwaad wat mij betreft. En dan nu zitten we verontwaardigd te doen over de maatregelen, waar ik ook verontwaardigd over ben, overigens. Alleen, het zit natuurlijk veel dieper dan dat. Dat hele systeem. Ja, is volgens natuurlijk mij wordt deze coronacrisis misbruikt. Of het nou een ongeluk is, of het nou echt een virus is of niet. Of, laten we allemaal in het midden. Maar deze crisis wordt opgepompt omdat het onderliggende probleem opgelost moet worden. En dat is het geldstelsel. Mm-hmm. Dat kan straks met de Great Reset, hè, wat het World Economic Forum dan voorstaat. En waar al onze regeringsleiders achteraan hobbelen. Daar wordt de coronacrisis eigenlijk gebruikt om dat probleem op te lossen. Dat is een gigantisch probleem. Maar dan kunnen ze altijd zeggen, ja, we konden niet anders, want er was een coronacrisis. Overmacht. Niemand heeft het gedaan. We moesten wel. Mm-hmm, ja. Want dat is het grootste probleem. En er wordt er ook nog gezegd, ja, we moeten aan het klimaat. En, dus die Klaus Schwab van het World Economic Forum, die zegt, this is a small window of opportunity to make the great reset, to save the world. Ja. From climate change. Ja, hij kan niet slechter gekozen zijn eigenlijk nog, hè, voor die rol die hij... onwaarschijnlijk gecast, ja, die man. Echt ongelooflijk, ja. Maar goed, dat geldstelsel. En een van mijn andere leermeesters is natuurlijk Willem Middelkoop. Die hier heel veel over heeft geschreven. En over complotten en over de geldstelsels. Nou ja, die schreef zijn boek al, The Big Reset, waarin hij dit aankondigde. En dat voltrekt zich nu zoals hij voorspelt. Ja. En het is een hele langzaam zich ontwikkelende ramp. En men ziet het niet. Nee. Terwijl die mega-inflatie, die komt eraan. Mm-hmm. Over een jaar zou een brood zomaar 100 euro kunnen kosten. Dat gaat gebeuren. Dat gaat denk ik gebeuren. Enorme schaarste ga je krijgen. En zo ben je weer een paar stappen verder bij totale chaos voordat de oplossing geboden wordt. De Great Reset en natuurlijk. Dit is, om dan even vooruit te spoelen, maar ik ben het met je eens. Zo zie ik het ook. Maar uiteindelijk proberen zij natuurlijk de banken en de mensen daarachter om nu toch de macht en dat financiële
de financiële welvaart bij zich te houden, het kapitaal bij zich te houden. En daar wordt natuurlijk zo meteen uiteindelijk de oplossing voor geboden, namelijk de digitale munt van de Fed. De Central Bank Digital Currency. Hmm. En dat is dan een soort officiële banken bitcoin, zou je kunnen zeggen. Terwijl hij in bijna niets lijkt op wat de bitcoin is. Het tegenovergestelde van wat het moet zijn eigenlijk. Precies, ja. Want die central bank digital currency, dat wordt een machtsmiddel. Dan is de bedoeling dat wij als burger, bijvoorbeeld op basis van je SOFI-nummer, krijgen allemaal direct een rekening bij de Nederlandse bank. En daarop krijg je dan de DNB-coin. Maar dat digitale geld, de DNB-coin, dat kan je oormerken. Daar kan je macht mee uitoefenen. Bijvoorbeeld, je noemde het daar straks al. Als de TOZO verandert in een universal basic income, in een basisinkomen, dan kan je sanctioneren. Dan kan je zeggen, hey, je was koffie drinken op het Museumplein. Deze maand gaat er 100 euro af. Even een deeltje af. Ja. En daar is niets tegen te doen. Deze tweet tegen mevrouw Kaag. 100 euro eraf. Ja. Nou, en dat is echt een dystopische ellende. Dus aan de ene kant, ik ben lid van de Piratenpartijen. Aan de ene kant ben ik wel voor een basisinkomen, maar alleen als het absoluut onvoorwaardelijk is. En iemand moet het uitbetalen, die heeft de macht. Dus helemaal onvoorwaardelijk zal het nooit zijn. Dus ik ben daar in mezelf mee aan het worstelen. Ja. Van ergens vind ik wel dat we daar naartoe moeten, maar in handen van een overheid, van een macht, is het levensgevaarlijk. Ja, nou, ik vind eigenlijk niet dat we daarheen moeten, hoor. Ik vind dat we vooral gewoon eventjes weg moeten van die gecentraliseerde macht. En iemand die denkt, macht corrumpeert altijd. Dus ik zie het veel meer dat we juist richting autonome, kleinere gemeenschappen teruggaan. Weet je wel, waar we het onderling met elkaar regelen. Veel meer dan dat we weer ergens iets gaan neerleggen. En nou, gaan jullie maar regelen dat wij allemaal centjes krijgen. Weet je wel, ja, ik voel hem niet helemaal. Maar volgens mij, ja, jij inmiddels ook een stukje minder dan dat je dat... Nee, maar als je ziet hoe dat werkt met de kinderopvangtoeslagfraude. Ergens vind ik een common good dat iedereen in zijn levensonderhoud moet kunnen voorzien. En dat we dat met z'n allen als gemeenschap moeten regelen. Ik ben, misschien is het mijn leeftijd, ik ben 63. Misschien ben ik nog te keurig. Maar ik geloof nog wel in een soort samenleving. Ja. De Thatcher, die in 1980, die introduceerde het niet meer geloven in de samenleving. Hè? Die zei, there is no such thing as society. Dat doe je heel goed trouwens. Ja. Dus die zei, ieder moet gewoon, dat was de oude Milton Friedman boodschap. Iedereen moet voor zich zijn eigen welvaart nastreven. En dan is dat uiteindelijk ook het beste voor iedereen. Gezamenlijk. Ja. En ik denk dat de sterkere, de zwakkere toch moeten helpen. Oude socialistische gedachten. Nou, maar dat geloof ik ook wel. Maar ik geloof dat dat gebeurt vanuit... Dat dat goed gebeurt als dat vanuit een intrinsieke motivatie is om dat vanuit jezelf te gaan doen. En ik geloof wel, had net het voorgesprek ook wel eventjes over, maar op het moment dat je in een soort van mega-identiteitscrisis leeft, dan weet je niet meer waar je iets voor moet doen. En dan word je valse ideeën gevoed vanuit een overheid. Op klimaat zei je net ook al eventjes van ja, we moeten allemaal op dat klimaat letten, want wij zijn allemaal de grote schuldigen in de verandering van dat klimaatwaanzin. Maar... en dan ga je daar maar op zitten of zo. Terwijl ik denk op het moment dat je weer teruggaat naar je kern en individueel in mensen, zeg maar, dat je jezelf probeert aan te pakken, een beter mens zelf probeert te zijn en zo goed mogelijk voor jou en je directe naaste, niet meer dan daaromheen. Want dan krijg je weer van die dingen van ja, maar als je iedereen wilt redden, moet dat weer via wet en regelgeving en zo. En dan kom je weer zo weer in een systeem waar we nu in zitten. Dus voor mij, ik voel veel meer van, nou, laten we nou eerst eens beginnen met werken aan onszelf. Werken aan voor je directe omgeving. Zorgen dat die mensen om je heen het goed hebben. En dan als iedereen dat doet, dan gaan we dat vanzelf weer goed doen. Maar laten we alsjeblieft weggaan van die gecentraliseerde macht. En al dat hele globalistische van... Ja, maar de wereld is een dorp geworden in de laatste 100 jaar. Door transport, door communicatiemiddelen. We doen aan internationale wereldhandel. Er zijn internationale structuren. Er is geopolitiek. Dus op individueel niveau kan ik je heel goed volgen. Ik denk dat het en-en moet. Ik probeer ook in mijn eigen leven, in mijn eigen omgeving, het goede te doen. Maar dat is voor de grote structuren niet genoeg. Er zijn nou eenmaal machten die misbruikt worden en ook bevochten moeten worden. En daar moeten andere organisatiestructuren voor in de plaats. Dus een coöperatiegedachte is
kleinschalig heel goed mogelijk. Maar of dat op wereldschaal mogelijk is... Maar waarom zou dat op wereldschaal mogelijk moeten zijn dan? Nou, je moet in de structuren die er zijn, moet je afspraken maken. Dus je moet met structuren werken. Mm-hmm. Dus of je dat helemaal libertair kan doen, daar twijfel ik aan. Ja, er zijn ook nog ook slechte mensen namelijk. Nou, ja. Nou ja, wel. Ja. Of hele rijke mensen. Hele rijk, natuurlijk. Alleen, nee, zeker. Ik bedoel, dat idee bestrijd ik niet. Alleen, ik heb wel, zeg maar, wij... die structuren en de orde die ons soms wel, zeg maar, met de paplepel ingegoten. En dan worden we bijna ook gewoon onmogelijk gemaakt om iets anders te denken. Ik weet het niet, hoor. Ik geloof, mensen zijn slecht. Ik heb vooral het idee dat de mensen in de top, die 1% gewoon echt slecht zijn, omdat, en daar ook niet iedereen van, ik moet dat ook niet generaliseren, maar wat je hebt moeten doen om daar terecht te komen, in zo'n machtspositie, ja, daar ben je over lijken gegaan, per definitie, weet je wel. Dus ik geloof dat daar zit gewoon een heel groot van het probleem. Daar zit alle macht, al het geld zit daar. Zij bepalen alles wat er gebeurt met de hele wereld, logisch ook, want zij bezitten alle bedrijven weer en zo. Dus als dat dus weer terugkomt bij ons, ben ik benieuwd wat er gebeurt er op het moment dat wij... Ja, dat is een oude revolutionaire gedachte. Daar neig ik ook naar. Ik denk dat de guillotine weer nodig is. Hmm. Of in ieder geval moeten we ze alles afpakken. Als je al ziet dat de 10 rijkste miljardairs door de coronacrisis alleen maar hun vermogen hebben verdubbeld het laatste jaar, terwijl de rest van de wereld honger leidt. Het is dat percentage wat bij hen erbij gekomen is bij ons afgegaan en er is nog iets extra's bij hen bijgekomen. Precies, dus daar moeten we tegen in opstand komen. Maar daarna moet je wel, en dat is, een revolutie eet altijd zijn eigen kinderen op, want daarna moet je wel weer werken aan een andere, nieuwe structuur. En dat gaat zo vaak mis. Ja. Maar ik heb juist het idee dat we nu gaandeweg, want de grootste manier van protest en hun macht afnemen is niet meer hun spullen kopen. Niet meer gebruik maken van hun geld. En ik heb het idee juist dat de revolutie waarin we ons nu verkeren en dat de revolutie die nu bezig is, want er is een revolutie bezig, weet je wel. Je kan nog, voor mensen klinkt dat als iets vaags, maar er is een revolutie bezig, want hoe dan ook gaat dit financiële systeem klappen. Dus de revolutie is aanstaande, alleen dat is maar net welke kant die opvalt. Maar ik geloof dat de revolutie die nu gaande is juist van beneden komt ook. En dat daar kleine dingen juist aan het ontstaan zijn. En dat we, ja, de enige echte manier, denk ik, om hier echt uit te komen, is gewoon die mensen negeren. En onze eigen dingen gaan opbouwen, waardoor we dat niet meer nodig hebben. Een nieuw systeem ernaast zitten. Ja, daarom dat ik al vanaf februari 2012, toen ik aan mijn onderzoek bezig was over het geldstelsel, al zwaar geïnteresseerd raakte en gebiologeerd raakte door Bitcoin. Dus ik was er redelijk vroeg bij. En ik dacht, terwijl ik zelf helemaal niet zo'n beta-WizKid programmeurachtig iemand ben, dat ik dat systeem helemaal doorgronde. Maar ik dacht wel, dit is zou wel eens een mega kans kunnen zijn om er een ander geldstelsel naast te zetten. Dus niet het oude bestrijden. Nee, we maken gewoon ons eigen geldstelsel. Mm. Dus ik ging ook al in 2012 met mijn eerste bitcointjes, ging ik de visboer op Eiburg deed ook mee. Mm. Ging ik mijn vis betalen. En dat zijn nu hele dure vissen. Ja. Met dat, terugwerkende kracht. Ja, precies. Ja. Geweest. Maar dat is wel, want veel bitcoiners die er niet alleen maar in zitten voor de handel, zeg maar, voor het speculeren, die echt onderzoek hebben gedaan naar wat bitcoin inhoudt en wat het ons financiële stelsel inhoudt. Want dat is natuurlijk vaak, maar werkt dit zo? Hoe werkt dat financiële systeem dan? Of andersom, en dan kom je er op die manier achter. Dat zijn inderdaad allemaal mensen die nu ook zoiets hebben van, dikke later met jullie. Weet je wel, die hebben het al lang door eigenlijk hoe het in elkaar steekt. Ja, en die zien de mogelijkheden. En ja, nu zitten we op een soort tweesprong, want de officiële financiële wereld heeft het ontdekt. Mm-hmm. Dus die zijn nu massaal aan het instappen. Dus wat er nu gaat gebeuren, of het wordt ingekapseld door het oude financiële systeem, die nemen het over, die hebben zoveel. Of het lukt ons om de bitcoin door te blijven ontwikkelen
zoals ik op de weg die ik hoop, namelijk een alternatief systeem. Want de kernpunt is dat het officiële geld waar de hele wereld mee werkt, is schuld. Bitcoin is net als een klompje goud geen schuld. En dat is de kern van het hele probleem met het geldstelsel. Mm-hmm. En daarom hoop ik dat de Bitcoin door blijft groeien op de goede weg. Ja. Ja, je maakt een goed punt. Het baart mij ook zorgen op het moment dat al die grote corporaties en zo daar ook gaan inspringen. Want dan denk je, oef, maar dat is nou precies wat jullie niet moeten doen. Maar ergens heb ik ook gewoon het idee dat ze proberen, ze moeten iets. Want het is wel gewoon een gevaar voor hun voortbestaan. Zeg ja, maar. De echt slimme mensen, de Elon Musks, die zien die mega-inflatie al aankomen. Ja. Vandaar dat ze hun kasgeld allemaal om aan het zetten zijn in Bitcoin. Mm-hmm. Maar natuurlijk die hele, want met Bitcoin komt natuurlijk die hele blockchain technologie en zo mee. Ik bedoel, dat is natuurlijk wel gewoon per definitie iets goeds, iets moois. Ja, dat is geweldig. Dat is een systeem zonder trusted third party, wat de bank altijd was. De middleman, die hebben we eruit gesneden. Nee, het netwerk controleert zichzelf. Mm-hmm. Het is een mega coöperatie waar iedereen inzicht heeft in dezelfde boekhouding. Iedereen heeft die boekhouding, als je een node runt, op zijn eigen computer staan. Er kan eigenlijk geen bedrog mee plaatsvinden. Ja, struikrovers zijn er overal. Dus als je slordig omgaat met je wachtwoorden, kunnen hackers ermee vandoor gaan. Maar het systeem zelf, dat zichzelf controlerende netwerk, is een prachtig idee. Dat is er is opnieuw een wiel uitgevonden. Ja. Of het vuur is opnieuw uitgevonden. Ja, het is prachtig. Ja, en daar zie je dus die tegenbeweging al jaren geleden ontstaan. Van inderdaad dat financiële systeem wat niet klopt. En daar moet iets nieuws voor komen. Dus er zijn wel degelijk mogelijkheden nu ook om je te gaan interesseren en je bezig te gaan houden met dingen weg van dat huidige systeem, denk ik. Ja, alleen mensen zijn veel te lam geslagen en veel te lui en veel te bang om zich er ook mee in te gaan verdiepen. En dat baart mij zorgen. Aan de andere kant blijf ik een optimist. Volgens mij is het een citaat van de oude Maarten Luther. Als ik wist dat morgen de wereld zou vergaan, plantte ik vandaag nog een boom. Nou, dat is een beetje mijn motto. Ik blijf optimist en ik blijf doorgaan en ik blijf dat op een vrolijke manier doen. Mm-hmm. Ik laat me er niet door verbitteren. Want ik denk dat ergens heb ik wel vertrouwen in dat de mensheid uiteindelijk zichzelf ook weer kan redden. Mm-hmm. Maar als ik om me heen kijk, is de lethargie en de slaafsheid is gigantisch. Weet je wat ik heb? Ik heb ik ben ook zeker positief en ik weet niet of wij het gaan overwinnen als mensheid. Maar ik doe wat ik kan doen. Ik probeer de beste persoon te zijn die ik kan zijn. Ik probeer dat voor mijn omgeving te zijn. En ik maak er gewoon het beste van met de mensen om me heen. En ik heb heel veel vertrouwen in de mensen om me heen die zich hiermee... Ik bedoel, als je nu je rug recht houdt en je durft tegen al het geweld tegen de stroom in te zwemmen... Ja, dan vind ik je als mens fantastisch met deze podcastserie. Dat ik bij mensen thuis kan komen. Of dat ik met jou hier zit op deze boot, weet je wel. Het is gewoon zulke mooie figuren allemaal. Zulke mooie mensen. Echte, oprechte, echte mensen. En of je nou iets anders over een bepaald onderwerp denkt of niet, weet je. Maar je staat bij jezelf en je durft daarvoor te gaan staan. En daar heb ik heel veel vertrouwen in. Ik denk dat daar vanuit die groepen mensen kunnen heel veel mooie dingen ontstaan. Hoe dat er precies uit komt zien, ja, dat weet ik eigenlijk niet. En dat er heel veel mensen zijn die niet daar zijn, nog... Prima, weet je wel. Dat is vervelend. Die zijn er heel veel. Maar ik wil me graag focussen op die mensen die... Ja, die mooie mensen waar je berg mee kan verzetten. Waar je echt iets moois mee kan doen. En wat dat betreft, zijn er net al eventjes... ze kunnen niet meer terug nu. Het is zo oud en niet open. Dat geldsysteem gaat klappen. Ze moeten verder hiermee. Dus het gaat heel veel mensen hun ogen doen openen. En ik denk dat met de mooie mensen die hier op durven te staan... denk ik dat we vette dingen kunnen gaan doen. Ja, en ik ben er ook van overtuigd dat helemaal als je mensen individueel... dat is een hoop werk. Maar ik merkte het tijdens mijn theatercolleges. Ik heb er twee gedaan die allebei 3 uur duurden. Complot deel 1, complot deel 2 over 9-11. Dat ook de meest geharnaste mensen die in de zaal kwamen zitten met... Van Hout, we gaan jou helemaal ontmaskeren. Want er klopt natuurlijk niks van wat je zegt. Die stonden na 3 uur... bij mij op het toneel in mijn boeken te bladeren... die ik altijd bij me had. Mm. En die hadden een groot vraagteken op hun hoofd... van ja, dat is toch wel raar allemaal... als je het zo allemaal achter elkaar hoort. En ik ga er nu wel op een andere manier eens induiken. Dus ik denk dat als je met een open vizier... met humor... met redelijke argumenten... met mensen in gesprek gaat...
zelfs met je ergste vijanden, dat het toch door de communicatieverandering mogelijk is. Ja. En ik heb dat aan de lijve ondervonden. Echt oud-marine mensen die met z'n zessen hadden afgesproken, we gaan Van Hout in dat theater ze helemaal kapot maken, want hij gaat onze Amerikaanse vrienden wel op een hele erge manier beledigen. En die stonden alle zes elkaar aan te kijken na 3 uur van, oh, misschien. het is toch wel raar gegaan op die dag eigenlijk. Er zijn wel heel veel dingen die niet kloppen. Dan zie je wat theater eigenlijk kan doen. Hè? Maar zullen we dan eens gewoon even door de 9-11 heen lopen? Want we hebben net het financiële systeem gepakt. Dat is voor jou natuurlijk een eye-opener geweest. Kwam 9-11 ervoor of daarna? Qua tijdlijn voor jou. Nee, eigenlijk daarna. 9-11 de dag zelf. Mm-hmm. Zag ik het 2:30. Iemand belde, je moet CNN aanzetten. Er is iets raars aan de hand in New York. En toen had ik al een raar onderbuikgevoel van dit gaat te netjes, dit is raar. Mm-mm. Maar ik duwde dat al snel weer aan de kant. Toen ben ik in 2006, heb je een opleving gehad in het onderzoek naar 9-11. Stond heel Times Square vol, met iedereen met een t-shirt. 9-11 was een inside job. Had je ook in Nederland de opkomst van de eerste complotdenkers over 9-11. Maar dat is weggezakt. Toen heb ik wel een nummer gemaakt in een cabaretprogramma. Van Tom de Ket en mij. Waarin ik de mensen liet zien hoe makkelijk je voor de gek te houden bent. Terwijl je denkt dat je het voor je ogen ziet gebeuren. En dan heb ik later ook in een complot laten zien. Deed ik een schaduw, heel flauw, hè, met je handen een konijntje maken op de muur. Mm. En mensen met een lamp en een laken. En op een gegeven moment deed ik zo. En er stonden daar opeens de Twin Towers en zag je de vliegtuigen aankomen. En nou ja, mensen waren eerst van overtuigd dat ik dat zelf deed met mijn handen. Ja. En later bleek, nee, natuurlijk niet. Je wordt genaaid waar je bij staat. Ja. Want dat kan natuurlijk helemaal niet. Nee. Zo makkelijk ben je te beïnvloeden. En sommige dingen kunnen je hersenen ook helemaal niet verwerken als ze iets nog nooit gezien hebben. Maar dat was in 2006. En toen na het geldstelsel, na het onderzoeken van die machtsstructuren, toen ik met de verleiders bezig was, toen dacht ik, ja, nu moet ik er echt in. Toen heb ik zelfs ook aan de verleiders voorgesteld, onze volgende voorstelling moet gaan over 9-11. En toen ben ik door 4 van de 5 verleiders meewarig aangekeken. En toen hebben ze gezegd, nee, dat gaan wij niet doen. Hmm. Maar waarom niet? Wat was de tendens? Een deel angst, de cognitieve dissonantie. En ze dachten dat ik letterlijk gek geworden was. En in serieuze gesprekken zeiden ze, we willen het eigenlijk niet eens weten. Want als het waar is dat het niet klopt, dan weten wij niet meer hoe we de wereld aan onze kinderen moeten uitleggen. Dit argument. Maar dat waren de medeverleiders. Mm. Die wilden er niet aan. Dus die zeiden, ga dat maar in je eentje doen. Toen ben ik het gaan doen en dan zat ik in de kleedkamers te researchen. En kwamen ze wel altijd over mijn schouder meekijken. In de computer van, hé, wat is dat? Dat is ook wel raar. Dus uiteindelijk zeggen ze, als ik met onder 4 ogen zeggen ze, ja, er zal wel heel veel niet kloppen, maar we gaan in het openbaar, willen we niet geassocieerd worden met jouw 9-11 werk. Want dan worden we net zo sociaal uitgestoten als wat er met jou gebeurd is. Dat is binnen de verleiders. Mm, kun je nagaan. Ja. Kun je nagaan. Ja. Ja, dat is, maar het argument wat ze daar voerden over ja, dat kan ik de wereld niet meer uitleggen aan mijn kinderen. Dat is, ja, ik ben natuurlijk wat later komen kijken, maar dat is natuurlijk met corona precies hetzelfde verhaal ook. Ja. Dus als je ze dat uitlegt van, oh, maar als dit niet gaat om een virus, dat betekent dat bepaalde mensen niet per se het beste met ons voor hebben. En dan, ja, het is zo'n klein ding eigenlijk, maar dan brokkelt je hele wereldbeeld af. In het begin. Want dan moet je dus alles opnieuw gaan bevragen. En ik vind dat trouwens heel gezond. Laten we dat allemaal gaan doen. Maar dat is natuurlijk even beangstigend. En dat is dan het argument om het weg te doen. Nee, dat kan niet. Want dan ja, eigenlijk ligt het dus aan hen zelf dat ze er niet aan willen. En niet dat ze het niet per se geloven. Nee, dat drukken ze weg. Mm. Absoluut. Ja. Kijk, het is net als met de moord op Kennedy. Daar zit natuurlijk ook een heel ander verhaal achter dan die lone gunman Lee Harvey Oswald. Dat is natuurlijk een complot geweest. Dat is inmiddels 60% van Amerika daar ook wel van doordrongen. Maar they got away with it. Mm. En zo ook 9-11. They got away with it. En een misverstandje. De mensen die daarachter zitten, dus denken dat ze het goede doen. Het is
strategie. Ze denken dat ze deze gruwelijke daad moeten doen. Er zijn heel veel voorbeelden van in de geschiedenis. Omdat ze denken, er moet iets gebeuren in de samenleving. We gaan helemaal de verkeerde kant op. We moeten een offer brengen. Want er moet iets veranderen. En ze denken dat ja, het is net als een dameoffer bij het schaakspel. Mm-hmm. Het is gruwelijk, ik ben mijn dame kwijt. Maar voor de rest van het spel moet ik dat nu doen. Dus het is niet een James Bond-achtige schurk op een eiland die een kat zit te aaien en de wereld wil vernietigen. Nee, het gevaarlijke is, net als het begin van het nazisme, of het fascisme, het zijn mensen die denken dat ze een ideaal nastreven, dat ze het goede doen. En daarom is het ook zo moeilijk te bestrijden. Dat het uiteindelijk natuurlijk gruwelijk is, dat is buiten kijf. Dat het onmenselijk is. Waarom zou je 3000 mensen opofferen op de dag zelf bij 9/11? En later nog eens, nou, ik geloof dat de slachtoffers aan 9/11 diseases, alleen in New York zijn er al meer dan 5000. Boah. Al die mensen die lijden aan die asbestkankers en die tritiumkankers op Manhattan. En dan zijn er mensen in de top van regeringen, geheime diensten, bedrijven, die denken, ja, we moeten deze schok toebrengen aan de wereld. Mm. Maar ik weet dat Karel van Wolveren die zei, die stelt dat nadat Kennedy was vermoord, dat de CIA eigenlijk de term complotdenker in het leven heeft geroepen. Ja. Om die mensen die daarop zaten te ridiculiseren. Eigenlijk hetzelfde als wat nu gebeurt. Ja, je had het Warren Report. End of the Warren Report, dat was de officiële commissie. En die zei, ja, Kennedy, die is Lee Harvey Oswald heeft 3 keer geschoten. En 1 kogel heeft 7 kogelwonden veroorzaakt. En die heeft zelfs in de lucht nog een Haagse bocht gemaakt om in een ander dijbeen terecht te komen. Dat ging ook heten de Magic Bullet. Mm. Nou, mensen die daar vragen over stelden, van dat is absurd, dat kan helemaal niet. Nou, daar werd een mediacampagne door de CIA tegen opgezet met de term conspiracy. Die is daar eigenlijk bedacht en het is een uitermate succesvolle strategie gebleken. Dus iedereen tot de complotdenker bestempelen en daarmee gek verklaren, hoef je nooit meer serieus te nemen. Ja. En dat is alleen maar gegroeid sindsdien. Ja. Het is zo'n succesvolle campagne om mensen die inderdaad tegen het overheidsbeleid op welk gebied dan ook ingaan, om die gelijk weg te zetten. Want het is ook makkelijk, hè? Daarna hoef je geen inhoudelijke discussie meer te voeren. Nee. Jij bent een complotdenker, jij bent een wappie, jij bent een whatever. Klaar, opgelost. We hoeven er niet meer naar te kijken. Oh, jij hebt kritiek op het coronabeleid, maar jij zegt ook dat 9/11 een inside job is. Klaar. Dan heb je niks meer te zeggen over het coronabeleid. Ja, en tot overmaat van ramp heb je ook gekken onder de complotdenkers. Mm-hmm. Die moet ik ook met stokken van mijn lijf houden. Er zijn natuurlijk mensen die zeggen, ja, maar weet jij dat wij eigenlijk vanuit Mars bestuurd worden? Mm-hmm. En dat sommige mensen die hier op aarde rondlopen geen echte mensen zijn, maar Martians. Mm-hmm. Of reptilians. En maar weet je wat ik vind, hè? Want kijk, ik veroordeel niemand meer in ieder geval. Want ik heb zoiets van, ja, weet je, iedereen mag alles van mij zeggen, denken, roepen wat hij wilt. Bewijs voor aanleveren, geen bewijs voor aanleveren, maakt me niet zo heel erg veel uit. Op het moment dat je alles opengooit, the truth shall prevail. Daar ben ik echt van overtuigd. Dus ik hoef niemand te ridiculiseren of zo, of whatever te doen. Iedereen moet zelf weten wat hij prettig voor hem voelt, of wat goed voor hem voelt en wat bij hem past. En daar stopt het voor mij gewoon mee. En voor mij de podcast. Ik wil gewoon mensen aan het woord laten. En de mensen thuis kunnen zelf bepalen wat ze gaan zelf onderzoek doen, weet je. Ga kijken wat je er zelf van vindt, bijvoorbeeld. En ik vind, waarom zouden we ook maar 1 gedachtegang van iemand ridiculiseren of afdoen als gek? Ondanks het feit dat ik denk te weten dat een bepaald verhaal niet klopt. Snap je wat ik bedoel? Lost het zichzelf niet op gewoon op het moment dat je het gewoon laat doen? Ja, maar daarnaast ben ik ook, nou ja, dan zal dat mijn eigen cognitieve dissonantie zijn. Bepaalde verhalen, zoals dat we vanuit Mars bestuurd worden door reptilians, daar kan ik gewoon met mijn gezonde verstand niet bij. Nee. Ik ga dat maar bijvoorbeeld, je hebt de Flat Earth Movement. Mm-hmm. Nou, die is er volgens mij tussen gezet om de rest belachelijk te maken. Dat zou ik zomaar kunnen. Want iedereen die zegt, oh, jij stelt vragen bij 9/11, dan denk je zeker ook dat de aarde plat is. Mm-hmm. Dus dat het
in het leven roepen van die waanzinnige theorieën zou ook nog eens een contra-strategie kunnen zijn. Ik geloof dat gelijk. Om het vraagstellen lastig te maken. Maar ik geloof dat gelijk, George, maar ik sluit het ook niet meer uit. Snap je wat ik bedoel? Ik weet heel veel dingen weet ik gewoon niet. Ja. En ik weet het pas op het moment dat ik er zelf echt onderzoek naar heb gedaan. En dan denk ik het te weten. Hè. Bedoel, dan kan je er nog steeds naast zitten, om welke reden dan ook. Maar ik wil, als ik een bepaald onderwerp, als ik daar mijn stelligheid iets over wil zeggen, dan wil ik daar mijn uren in hebben gestopt om daar verschillende dingen van te lezen en dan mijn eigen visie over te ontwikkelen. En dan, ja, dan is dat denk ik zoals dat is gegaan. En veel dingen klinken voor mij ook als onzin of als niet waar. Maar ik ga er geen stelling meer over innemen op het moment dat ik er geen onderzoek heb gedaan. En dan kan de theorie nog zo bangers zijn of zo gek klinken. Maar ik durf geen stelling meer in te nemen of iets wel of niet klopt, zonder dat ik er zelf 100% onderzoek naar heb gedaan. Ja, ja, nou, ik probeer het er tussendoor te laveren. Mm. En ik probeer niet mee gezogen te worden in de Flat Earth Movement, zal maar zeggen. Mm-hmm. Ik ga ervan uit, ik ben opgevoed als acteur met Shakespeare. Ik weet dat macht, je zei het net al, macht corrumpeert altijd. Macht maakt ziek. En het is de ring, hè, in de ban van de ring. Mm-hmm. Je wordt letterlijk knettergek als je die almacht bezit. Als je de ring bezit. En dat mensen met macht andere mensen verschrikkelijke dingen aandoen. Omdat ze die macht willen behouden. En dat je daar, dat is een constant gevecht. En daar moeten wij als burgers ons altijd van bewust zijn. En in een samenleving daar tegen strijden. Dat die macht gecontroleerd wordt. Dat die macht doorgegeven wordt. Dat die nooit te lang bij één persoon mag rusten. Om de rampen die de mensen met macht uithalen tegen te houden. Ik denk dat dat een soort levensopdracht is. En dat moet je wel optimistisch blijven doen. Dus niet boos worden of verbitterd of kwaad. Nee, gewoon met de middelen die jij tot je beschikking hebt op een open manier, met een open vizier, dat bestrijden. Ik kan me hierin vinden. Ik vond net wat je iets interessants zei. Want jij zei van de mensen die in staat zijn tot het doen van dat soort daden. Dan had je het volgens mij net eventjes over de moord op Kennedy. Maar is het niet juist... Was Kennedy, in het geval van Kennedy, niet gewoon iemand die te dichtbij kwam bij weer die macht? Of het ontmantelen van die macht. Of weet je wel, komt niet daar te dichtbij. En was dat niet de reden dat hij het veld moest ruimen? Ja, hij ging tegen. Dus dat zie je ook bij 9-11. En ook achter de moord op Kennedy. Dus er is niet, als je het hebt over conspiracies, er is niet één elite, één groep die alles bedisselt. Ik denk dat het wisselende coalities zijn, met ieder hun eigen deelbelangen, die op dat moment samenspannen om dat ene doel te bereiken. Omdat ze ieder hun eigen belang hebben wat daarmee gediend is. Mm-hmm. Dus in het geval van Kennedy, die wilde de greenback weer invoeren. En al de dollar, de staatsdollar. Hij ging in tegen de macht van de Fed. Hij wilde de oorlog in Vietnam stoppen. Hij had ruzie gemaakt met alle oliebaronnen in Texas. Had ruzie met de maffia. Dus dat is een deelcoalitie geweest. Zoals je nu ook achter 9-11 heeft een bepaalde. Alleen op dat moment samenwerking bestaan. Mm-hmm. En dus dat die conspiracies, die worden, het zijn gelegenheidsformaties. En dat uiteindelijk gaat het misschien wel om misschien maar 10.000 mensen op de wereld. Mm-hmm. Die dan in die wisselende coalities die hun belangen verdedigen. Maar het is niet zoals het klassieke verhaal dat het één groep is die ergens mee bezig is. Ja. Ja, dat weet ik dus gewoon niet. Dus ik kan daar ook weinig uitspraken over doen, denk ik. Maar het is wel. Maar het, wat ik dan wel interessant vind, want je stelt dan, ja, die mensen die doen het in hun ogen het juiste. Ja, het is strategie. De oude Chinese strategieboeken van krijgsheer Kung Shu 5000 jaar voor Christus. Mm. Daar staat al op de eerste bladzijde: misleiding is het beste wapen. Daar staan al beschreven, als je de vijand voor je staat, dan moet je één regiment moet je over de linkerflank laten aanvallen met veel kabaal. Dan keert de vijand zich naar, dan gaan wij met de hoofdmacht
Aan de andere kant vallen we ze in de rug aan. Dat regiment, dat ben je kwijt. Je weet dat je dan 3000 mensen opoffert. Mm. Maar dat doe je voor het grotere doel. Dat is gewoon schaken, ja. Strategie. En zo worden deze beslissingen genomen. Ja. Maar niet per se het beste voor zichzelf dan natuurlijk, neem ik aan. Nee, het is onmenselijk. Ja. Het is gruwelijk. Het is een goed voorbeeld is de zogenaamde verrassingsaanval op Pearl Harbor. Dat was in december 1941. Het Amerikaanse volk wilde niet meedoen aan de Tweede Wereldoorlog. Ze zeiden, Europa, ze zoeken het maar uit. We leveren onze zoons niet meer uit aan het leger. Nou, toen was er iets nodig, een grote gebeurtenis, om die publieke opinie te doen omslaan. En nu weten we uit allemaal vrijgekomen documenten dat het Witte Huis en de marineleiding al lang wisten dat Japan die aanval van plan was. Ze wisten zelfs wanneer. Ze hebben hun beste marineschepen de zee opgestuurd, maar hebben wel die aanval laten komen en 3000 van hun eigen marinemensen opgeofferd. En het lukte. Want de volgende dag stonden er lange rijen voor de aanmeldkantoren voor het leger. En Amerika wilde de Tweede Wereldoorlog in, want dit moest gewroken worden. Dat is een strategische zet. Onmenselijk. Je offert 3000 mensen op. Maar als je het ziet als schaakspel, is het helemaal zo'n gek idee niet. Nee, om je doel te bereiken. Nee, zeker niet, want het is uiteindelijk gelukt natuurlijk. Ja, het is gelukt. Ja. Ja, maar dat is inderdaad, ja, dat is zo'n goed voorbeeld eigenlijk al voor hoe dat verder is gelopen. En dat is bij 9/11 dus ook zo gebeurd. Uiteindelijk. Ja, ik zeg altijd, ik weet niet hoe het is gebeurd. Ik zie alleen 1000 onwaarschijnlijkheden. En 1000 onwaarschijnlijkheden bij elkaar, die maken dat ik vind dat er een nieuw onafhankelijk internationaal forensisch juridisch onderzoek naar moet komen. Want op basis van 9/11 zijn al die oorlogen gestart in het Midden-Oosten. Waarom moesten we in godsnaam naar Afghanistan? De zogenaamde kapers, dat waren 15 Arabieren. Waarom moest Irak? Waarom moest Syrië? Nou ja. Ja. Maar General Clark, die zei, dat de oude NAVO-opperbevelhebber in de tijd van Joegoslavië. Dat is een heel mooi fragment. Die kwam een week na 9/11 kwam hij op het Pentagon. En die wordt door een officier in de kamer geroepen. En die officier die laat hem een papier zien. En die zegt, Amerika gaat de volgende landen aanvallen. 7 landen in 5 jaar. En toen zei General Clark, why? En toen zei die officier, I don't know. Maar toen bleek dat die plannen allemaal al lang klaar lagen. Voor 9/11. Er was alleen een cataclystic event nodig om de publieke opinie erachter te krijgen. Een overmachtssituatie. Dat wij moeten nu het Midden-Oosten plat gaan vallen, plat gaan bombarderen. Het gaat natuurlijk om oliebelangen, om financiële belangen. Israël moest beschermd worden. Nou ja, een heel setje aan belangen. Maar die plannen lagen allemaal al klaar. Ja, er moest iets to ignite it, zeg maar. Ja, iets to ignite it. Ja. Ja, en hoe is dat dan? Want jij je hebt op een gegeven moment onderzoek naar gedaan. En uiteindelijk ben je daar shows in gaan doen. En toen is ook wel een beetje, zeg maar, toen is natuurlijk die complot. Het richting jou is ook wel begonnen, geloof ik, toen. Hè? Rondom dat hele 9/11. En uiteindelijk is dat een heel langzaam proces geworden. Wat zich wel heel erg geïntensiveerd heeft. Je wordt echt sociaal buiten de groep gestoten. En dat gaat heel subtiel. Of het nou is zelfs binnen de verleiders. Dat ze zeggen, nee, als jij je met 9/11 bezig gaat houden, willen wij daar niet mee geassocieerd worden. Tot aan de vriendengroepen daaromheen. Tot aan beroepsgroepen daaromheen. Zelfs binnen de theaterwereld. Waar ik toch enorme hoge ogen gooide toen het nog over de banken ging. Of toen het over de vastgoedfraude ging. Daar ben ik nu eigenlijk ook gek verklaard. Omdat ik doorga met vragen stellen over 9/11. En nu ook dit coronabeleid ter discussie stel. En dat is wel verbijsterend om mee te maken. Ik heb er zelf niet zoveel last van. Maar mijn naaste omgeving, mijn kinderen, mijn vrouw, mijn huwelijk is nu ook in slecht vaarwater terechtgekomen. Die hebben er wel last van. Want die worden aangesproken op het feit. Van wat is er met jouw man of wat is er met jouw vader aan de hand? Is die knettergek geworden? Of... Mm. En die hebben.
die zien wat er met mij gebeurt in de media. En die hebben dan, ja, die vinden dat pijnlijk voor mij. En dus die zeggen gewoon uit liefde voor mij van, pap, moet je er niet eens mee ophouden? Ga gewoon weer Radio Bergijk maken. Ja. Want dat is toch leuk genoeg? Ja. De wereld is nou eenmaal kloten. En wat is jouw antwoord dan? Van nee, ik ga hiermee door. Plichtsbesef of? Nee. Ik, want er zit een, en dat moet ik eerlijk zeggen, er zit een egoïstisch kantje aan. Mm. Namelijk, ik vind het razendspannend. De verhalen. Mijn hele leven wordt gevoed door verhalen vertellen. Storytelling. En wat mij mateloos intrigeert, is dat de verhalen die wij als geschiedenisles voorgeschoteld krijgen, voor 90% niet waar zijn. Omdat het altijd geschreven wordt door de winnaar. Mm-hmm. En wij krijgen het gedoseerd als feit uit het verleden. En dat is niet zo. Maar het zijn wel goede verhalen. Nou, en het verhaal dat erachter zit, het echte verhaal, is zo mogelijk nog spannender. Mm-hmm. Want als je gaat speculeren over hoe 9-11 in elkaar heeft gezeten, nou, dat is een, dat is de Lord of the Rings meet Game of Thrones. Ja? Dat is, zullen we het eens doen? Zullen we erheen lopen? Nee, daar moet ik er wel bij zeggen. Dat is puur speculatie. Ja. Nou, dat is toch interessant. Het hoeft niet waar te zijn. Mensen mogen zelf uitzoeken of wel of niet. Ja, nou, naar mijn grote overtuiging zijn het de financiële belangen die de oliebelangen en de Israëlbelangen die zich daar verenigd hebben. Om plus het militair-industrieel complex, wat heel grote belangen had, de wapenindustrie. Want na het omvallen van de muur in 1989 had de NAVO geen vijanden meer. Dus iedereen ging bezuinigen op het leger. Dat was niet de bedoeling. Dus er moest een nieuw vijandbeeld geschapen worden. Ja, want Rusland ebte ook al een beetje weg, geloof ik zo. Ja, Rusland was machteloos geworden. Mm. Helemaal in die tijd onder Jeltsin. Dus er moest een nieuw vijandbeeld in de wereld komen. Er moest weer spanning gezaaid worden om dat militair-industrieel complex aan de gang te krijgen. Ander deelbelang, Israël beschermen. Nou, dus we moeten zorgen dat de wereld de moslim als vijand gaat zien. Want dan kunnen we dat Midden-Oosten plat gooien. Dan kunnen we die olie jatten. Dan slaan we een aantal vliegen in één klap. Nou, en er is denk ik een jaar of 6-7 aan voor georganiseerd. Hmm. En ik denk dat er uiteindelijk misschien maar 20-30 mensen alles hebben geweten. En de rest, omdat het natuurlijk heel hiërarchisch wordt, helemaal geheime diensten ermee aan de slag gaan. Alles is gecompartimenteerd. Alles is op need-to-know basis. Hmm. Dus je hebt je ene taakje uit te voeren en je weet niet wat dat is in het geheel. En dan zeggen mensen altijd, ja, maar als we iedereen, dan moeten er wel duizenden mensen zo'n taakje gehad hebben in dit hele ingewikkelde plan. Waarom heeft dan niemand zijn mond open gedaan? Nou, dat komt aan de ene kant uit angst. Die is enorm sterk, want er zijn heel veel mensen die betrokken zijn geweest, of getuigen zijn geweest, of klokkenluider. Die zijn op een vreemde manier aan hun einde gekomen. Of zijn zwaar beloond. Het is heel vreemd dat de nabestaanden van de echte Twin Towers, de dag zelf, die hebben in een speciale wet, die hebben allemaal schadevergoeding gekregen van tussen de 3 en de 5 miljoen. Maar daar hebben ze dollar. Maar er stond in de wet, dit is geen precedentwerking. En iedereen moet een non-disclosure ondertekenen. Dus mond houden vanaf dat moment. Dus vanaf dat moment mond houden. Nou, er zijn maar een paar families zo sterk geweest die tot op de dag van vandaag vechten voor de waarheid. Maar aan de ene kant de angst en aan de andere kant de beloning maakt dat mensen tot hun sterfbed hun mond houden. Mm. En wat je net zegt is super, super ook weer voor deze situatie toepasbaar, is dat iedereen heeft zijn eigen eilandje waar hij op moet focussen. Dat is ook namelijk een veelgehoorde vraag van, ja, maar als dit echt allemaal rondom corona zo zit, dan zouden ze toch al lang hebben gesproken. Maar als iedereen zich alleen maar focust op zijn kleine eilandje en de telkens zeg maar, ja, maar zij zijn expert op dat gebied en zij zijn expert op dat gebied, ja, dan is er dus niemand die even uitzoomt en de dots helemaal aan het connecten is. Ja. En dan, ja, dan blijf je hier maar inderdaad focussen op dat kleine onderdeeltje waar jij verantwoordelijk voor bent dan. Ja.
Dus ik denk dat als je gaat speculeren over 9-11... zoals ik al eerder zei wat er achter Pearl Harbor zat... of de moord op Kennedy... dat het een combinatie is van belangen... die groep op dat moment bij elkaar heeft gebracht. Mm. En dat is behoorlijk wijd vertakt... en het is ook nog vrij out in the open. Er was een familievriend van de familie Bush. Dat was prins Bandar... de Saoedi-Arabische ambassadeur. Die kwam daar iedere dag over de vloer. Zijn bijnaam was ook Bandar Bush. Hmm. En er zijn rechtstreeks financiële transacties... tussen Bandar Bush en Mohammed Atta. Een van de zogenaamde piloten... die een vliegtuig in een Twin Tower geboord zou hebben. Wat denk jij wat er gebeurd is die dag eigenlijk? Ik speculeer, hè. Ik speculeer. Dit is alleen maar mijn vermoeden... ik denk dat er levensgrote drones zijn gebruikt. Daar zat niemand in. Die Boeings. En die zijn op afstand bestuurd in hun doelen gegaan. Waarbij dat bij eentje is fout gegaan. Dat is die ene die in Shanksville in het weiland is terechtgekomen. Zogenaamd. Die was bedoeld, denk ik, voor of het Capitool of het Witte Huis. Maar... de hele kapingstoestand met die kapers, dat is allemaal rookgordijn. Die kapers hebben daar nooit in gezeten. Die passagiers hebben daar nooit in gezeten. Die telefoongesprekken vanuit de lucht, die konden helemaal niet. Dus wat je nu in dat indrukwekkende museum op die koptelefoons kan horen... van I love you, we are being hijacked. Oh, they're going to kill us. Acteurs. Dat is fake. Nee, dat is allemaal in dat kader. Want je moet ook weten dat de NORAD, de North American Air Defense... en alle andere luchtmachtonderdelen op 9-11 met 18 luchtmachtoefeningen bezig waren. Waarvan sommige gingen over levensechte kapingen. Dus ik denk dat de mensen, die vliegtuigen waren ook een beetje onderbezet. Hè? Er zaten maar heel weinig mensen in die vier vliegtuigen. Die hebben allemaal banden met overheden of met... diensten of met bedrijven die veel met overheidsopdrachten werken. Ik denk dat die mensen gevraagd is om mee te doen aan oefeningen. En dat ze in het kader van de levensechte kapingsoefening... die telefoongesprekken hebben ingesproken. Mm. Want op die telefoongesprekken is het rare dat je helemaal... iedereen is heel rustig. Sommige mensen hangen wel 40 minuten aan de telefoon. Je hoort geen achtergrondgeschreeuw. Je hoort ook niet de ruis van een vliegtuig in de lucht. Je hoort geen huilen. Je hoort geen kapers dingen roepen. En dat kon niet. Nee. De Japanse televisie heeft er onderzoek naar gedaan. Je kon in die tijd, in 2001, had je op 200 meter hoogte... heb je al geen verbinding meer met je mobiele telefoon. Want dat signaal moet door die grondpalen doorgegeven worden. En dat werkt als je op de grond bent, maar niet... laat staan als je op 3000 meter hoogte zit. Mm. Maar toch is het zo'n goed in elkaar gezet verhaal. De storytelling is geweldig. En is het heel erg geruststellend voor mensen... om het dan nog maar op die manier te geloven. Ja, want uiteindelijk... dat is wat je natuurlijk veel van architecten en zo hoort... is natuurlijk niet mogelijk was... dat als er een vliegtuig ingaat, dat die gebouwen voetkaarsrecht naar beneden stort. Nee, de onderliggende constructie, het is gewoon Newton. Dus ze werden boven in het gebouw geraakt. Die onderliggende constructie heeft geen enkele weerstand geboden. Nee. Dat kan niet. Ze gingen bijna op vrije valsnelheid. Allebei in 12 seconden rechtstandig, in hun eigen footprint, symmetrisch. Terwijl ze asymmetrisch zijn geraakt, gingen ze naar de grond. En als je de beelden... van de instorting goed bekijkt... dan zie je dat het van bovenaf uit elkaar geblazen wordt. Je ziet een fontein. Mm. Maar dat hebben onze hersenen nog nooit gezien. Nee. Wij kennen alleen maar zwaartekracht en instorting. En dat is er ook gelijk ingeprint. Jet fuel melted the steel beams. And then the Twin Towers collapsed. Maar natuurkundig is dat zware onzin. Ja. En er zijn ook... een legio aan wetenschappers die dit ook constant duidelijk maken... en zeggen van dit kan niet. Ja, maar al die wetenschappers zijn door hun universiteiten kalt gesteld. Je wordt ontslagen, je carrière is kapot. Dat is echt...
de sociale druk, ook in de universitaire wereld, waarbij je toch denkt, ja, wetenschap, dat gaat over vragen stellen. Ja, nee. Allang niet meer. En dan heb je natuurlijk het grootste raadsel van 9-11, dat is gebouw 7. Hmm. Dat is aan het eind van de middag, 7 uur naar de Twin Towers, stort opeens een nagelnieuw gebouw van 200 meter hoog. Ook weer op vrije valsnelheid, symmetrisch, in zijn eigen footprint, zie je hem zo rechtstandig inzakken. En dan zegt het onderzoeksinstituut, het NIST, zegt ja, dat was door vuurtjes in het gebouw ontstaan. Op die rampendag is het gebouw verzwakt en daardoor is het 's middags om 4:30 in elkaar gezakt. Nou, nu heeft de Universiteit van Alaska, Fairbanks, die hebben na een 3-jarige studie bewezen dat dat onzin is, dat dat niet kan. Dat je om dat na te doen, je laat een gebouw zo zakken, dat je dan alle 80 kolommen aan de onderkant in één keer weg moet blazen. Mm-hmm. Anders kan het niet. Dat is nu het eerste officiële wetenschappelijk onderzoek dat zegt, het kan niet. Is net uit. Maar goed, gebouw 7 is natuurlijk, dat is raar, want er is geen vliegtuig ingevlogen. Nee. En dat was nagelnieuw, uit 1987. Ja. En wat nog leuker is, er zijn, terwijl we al 100 jaar in staal wolkenkrabbers bouwen, er zijn 100 branden geweest, zware branden in staal geconstrueerde wolkenkrabbers. Nog nooit in die 100 jaar is er een staal geconstrueerde wolkenkrabber door vuur tot de grond toe ingestort. Alleen, ja, 3 keer. Op 1 dag. Ja. Op 9-11. Alleen die dag. Nou ja, ik zei, er zijn 1000 onwaarschijnlijkheden. Ik heb er nou een paar genoemd. Ja, ja, jij zegt het hangt aan onwaarschijnlijkheden aan elkaar. En volgens mij is er nog zo'n onwaarschijnlijkheid daarbij. Is het dat de paspoort wat gevonden was, of niet? Ja, dat is ongelooflijk. Dat op alle crashlocaties is een identiteitsbewijs gevonden van een van de zogenaamde kapers. Zelfs in Shanksville een bandana, om hem extra eng te maken. Hij een bandana. Terwijl in Shanksville het hele vliegtuig niet teruggevonden is. Hmm. Trouwens, de toestellen zijn nooit teruggevonden. Alle 4 niet. Het gaat altijd over de vluchtnummers. Vlucht 77, vlucht 93, vlucht 175. Terwijl, dat zijn de vluchtnummers. Terwijl, bij vliegtuigrampen gaat het om het toestelnummer. En deze toestellen die zijn eigenlijk uit de luchtvaarthistorie verdwenen. Hmm. Dat is ook weer een van de 1000 onwaarschijnlijkheden. Maar dus die op de plek waar die toren zijn ingestort, is geen enkel vliegtuig gevonden? Nee. Dat zou dan een rook zijn opgegaan of zo? Nee, die zijn verpulverd, verbrand. Hmm. In Shanksville is het heel mooi. Dat staat op de website van de FBI. Dat is waar die film naar gemaakt is. Hè? Flight 93. Met die heldhaftige passagiers. Die horen, oh, we worden waarschijnlijk als wapen gebruikt. Let's roll. Die hebben dan de kapers aangevallen. En door dat gevecht is het vliegtuig zo rechtstandig naar beneden gedoken. En daar staat op de FBI-website. Toen heeft de aarde het vliegtuig met alles erin verzwolgen. En heeft het gat zich boven het vliegtuig weer gesloten. Nee, hou op. Ja. Dan hebben ze daar witte hekken omheen gezet. En ze zeggen, ja, we hebben 80 dagen hebben we gegraven. En we denken wel dat we alles naar boven hebben gehaald. Maar niemand heeft dat ooit gezien. Wauw. Nabestaanden hebben de lichamen nooit gezien van hun dierbaren. We hebben de koffers, de vliegtuigstoelen, het wrak, vleugels, motoren hebben we nooit gezien. Jeet. En er lag wel in New York ergens een vliegtuigmotor ergens op straat, maar dat is van een heel ander type Boeing. En het asfalt waar die loodzware motor op gevallen was, was onbeschadigd. Dus, nou ja, mensen moeten maar complot gaan kijken op YouTube. Mm. Het staat er nog op. Oh, staat erop. Terwijl heel veel fragmenten die ik gebruik, die zijn uit al mijn playlist. Die kan je niet meer terugvinden. Dat hebben ze gewoon, heeft YouTube eraf gehaald? Ja. Ja, zo gaat het. En nu de big tech tegenwoordig. Ik zei het in het begin van de video al. Censuur is enorm. Dat, ja. Dat is natuurlijk opvallend. En dat komt ook wel een beetje terug op wat ik net zei. Eigenlijk op, jij begon over reptilians en zo. Is dat, wat mij betreft zou gewoon elke theorie op YouTube moeten staan, weet je wel. Dus waarom worden wij niet in staat geacht om zelf te kunnen bepalen wat waar is of niet? Ja, nou ja, dat is de grote fake news discussie. Er wordt dus door mensen gezegd dat bepaalde wetenschap of verhalen gevaarlijk voor ons zijn. Nou, ik zou wel durven te stellen welke dat zijn op dit moment. Ja,
Want ja, dat misleidt de mensen. Ja. En dat is gevaarlijk, zoals dit. Nou ja, ik denk dus dat het officiële narratief... Nou ja, daarom zitten wij natuurlijk hier. Mm. Dat de officiële narratieven misleiden. En dat wij, en wat jij net ook zegt, ieder moet zijn eigen studie doen. Dat je erachter moet zien te komen wat de storytelling is. En dat is razend interessant. Ja. Dat is echt, echt waanzinnig. En mensen zijn tot veel meer in staat dan wij denken. Helemaal als ze denken dat ze het goede doen. Mm-hmm. Ja, ja. Ja, want uit naam van het goede is natuurlijk alles veroorloofd. Natuurlijk. Niemand, en dat is ook de psychologie die ik als acteur natuurlijk onderwezen heb gekregen. Niemand vindt zichzelf een slecht mens. Ja, misschien als je Hells Angel wordt of Willem Holleder, dat je denkt, ik kies voor het kwaad. Maar zelfs dan nog ben je lief voor je hond of voor je eigen kinderen. Zeker. Dus niemand vindt zichzelf slecht. Dus iedereen. En toch gebeuren er ontzettend veel gruwelijke, slechte dingen op de wereld. Dat komt omdat mensen bevangen raken door ideologieën waarbij ze denken... dat ze het Joodse volk moeten uitroeien. Dat dat goed is voor de mensheid. Mm. Nou, tot dat soort waanzin is de mens in staat. Ja. Dus laten we 3000 mensen... op 11 september in New York laten omkomen. Mm. Omdat Amerika vooruit moet. En de wapenindustrie moet vooruit. En het financiële stelsel moet vooruit. En Israël moet beschermd worden. En dat justified het om dat soort dingen te doen. Alleen dit is natuurlijk, daar kom je ook wel een beetje aan bij waarom het, waarom je dit niet mag zeggen in de ogen van al die andere mensen. Want dat betekent dus dat die mensen eigenlijk zijn gestorven voor hetgeen waar zij in geloven. Dat zij eigenlijk onderdeel zijn van het probleem waardoor die mensen op 11 september zijn overleden. Dan moet je het namelijk zelf ook een beetje op jezelf gaan toerekenen. Wacht even. Nu volg ik je niet. Nou, wat er gebeurt is op het moment dat mensen zeg maar die waarheid... dus dat ze eraan toe moeten geven dat het zo'n verhaal klopt zoals jij het nu net stelt. Op 9/11 bijvoorbeeld. Dan moet jij, en dat is ook waarom mensen zo agressief erop reageren iedere keer, en waarom ze het afdoen als complotten de hele tijd. Omdat zij zelf, op het moment dat je moet toegeven dat waar is, dat een overheidsinstantie of een instantie waarin jij vertrouwen legt, waarin jij gelooft dat het goede doet, waarin je wat jij dus support, wat jij dus ondersteunt eigenlijk. Hè, op het moment dat zij dat gedaan hebben, ja, dan komt het heel dichtbij jou. Dan word je medeverantwoordelijk. Dan word je mede verantwoordelijk. Ja. Ja. Ik wil het nog niet zo brengen, maar dat is eigenlijk precies wat ik bedoelde te zeggen. Ja. En dus moet het andere narratief weg. Ja, er is een heel mooi fragment op YouTube van een oud topgeneraal. Dit is generaal Stubblebine. Een mooie naam. Die op zijn, ik geloof dat hij daar 84 is. Die houdt een bevlogen reden op YouTube. Hij neemt het zelf op. Hij zegt, I believed in my country. I fought for my country. I stood up in the morning for my country. My government was a god for me. En hij komt er langzamerhand achter dat het verhaal rond 9/11 niet klopt. En dat is zo'n recht uit het hart bekentenis. Van iemand recht uit het militair-industrieel complex. Een topgeneraal. Dat is, dus moet je even googlen op General Stubblebine. Dan kan je het nog vinden. En die man is na het opnemen van die video, moest hij ter controle naar een militair ziekenhuis. Is hij door zijn vrouw gebracht. En daar zeiden de militaire doktoren, we vertrouwen de gezondheid niet helemaal. Daar hebben ze hem gehouden. En 3 weken later is hij daar in het ziekenbed overleden. Maar dat is een heel mooi fragment van iemand recht uit het systeem die erachter komt, ik ben genaaid. Ik ben mijn hele leven genaaid door mijn eigen regering. Mm. Hij heeft er ook nog eens voor gevochten. Ja. Ja. En dan de schok. En daarom is die cognitieve dissonantie zo groot. Die schok dat je bedrogen bent. En Mark Twain zei ooit, het is heel erg makkelijk om mensen te misleiden. Het is heel erg moeilijk om ze ervan te overtuigen dat ze misleid zijn. Nou, dat is die cognitieve dissonantie. Mensen vinden dat zo doodeng. Ja. En dan zie je ook hoe ongezellig het wordt op social media. En dan zie je ook hoe zo'n mediaapparaat. Want dat is ook. Het is eigenlijk allemaal. Misschien kan dat weer wat meer begrip opleveren voor mensen. Dus ook voor die mainstream media bijvoorbeeld. Die
willen heus niet jou persoonlijk kapot maken. Alleen zij, ook zij, worden natuurlijk gewoon nu verantwoordelijk gehouden. Terecht overigens, voor wat er bijvoorbeeld gebeurt in het hele corona-verhaal. De angstcampagnes en dergelijke. En op het moment dat zij toegeven daaraan dat wat wij zeggen misschien wel eens waarheid kan zijn, moeten zij dus ook hun verantwoordelijkheid en hun medeplichtigheid in het hele verhaal erkennen. En dat is natuurlijk waarom ze zo hun best doen om verhalen net als jij, of wat moederhart aan het doen is wat ze nu proberen, of Willem Engel voorheen, of wie dan ook. Dat ze, of Lange Frans. Dat ze die zo met de grond gelijk proberen te maken de hele tijd. Ja, het is, maar het is voor die, vooral de media, de journalistiek. Ik heb tegenover Bert Wagendorp gezeten. Waarom zijn sommige onderwerpen taboe? Waarom mag ik geen vragen stellen? Waarom mogen we niet praten over 9-11? Waarom mag... En dat de journalistiek zelf zegt... Ja, het kan gewoon niet. Als ik het woord 9-11 alleen maar noem op mijn redactie... is mijn carrière kapot. Dus De peer group pressure is gigantisch. Ja, dat is enorm, hè? Dus het is onbestaanbaar. Ja, dat Talita Muze ging weg bij Op1. Ja. Want ze zei van ja, ik kreeg App op Osterhaus aan tafel. En daar wou ik wel eens eventjes op googelen. Deugt dat wel helemaal? En die werd door de hoofdredactie teruggefloten van ho, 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 Talita. App Osterhaus is onze deskundige. En het is niet aan jou om hem ter discussie te stellen. En dat is totaal contrair aan wat journalistiek zou moeten doen. Ja. Ja, zo gaat het. Dus het in stand houden van dezelfde systemen de hele tijd. Maar dat is natuurlijk omdat zij zelf zo onderdeel zijn van die systemen geworden. Zij zouden het systeem moeten... En dat kan natuurlijk niet op het moment dat jij jouw bazen... De bedrijven achter die bedrijven... DPG Media en al die anderen... Dat zijn natuurlijk allemaal uiteindelijk weer terug te herleiden... naar dezelfde soort eigenaar. Dus ja, er zit natuurlijk niks meer objectiefs in. Maar eigenlijk zou natuurlijk de journalistiek zou ons moeten redden uit dit soort situaties. En ze zeggen allemaal, nee ho ho, wij hebben een redactiestatuut. De zakelijke leiding bemoeit zich niet met de inhoudelijke kant van onze krant. Ja. Of onze actualiteitenrubriek. Maar dat is bullshit natuurlijk. Ja. Wie betaalt, bepaalt. Tuurlijk. Maar het is... Nou ja, van heel veel journalisten weet ik niet meer hoe die zichzelf morgens recht in de spiegel kunnen aankijken. Want die weten dat ze meegaan in een als paladijnen van de macht. Ik vraag me, dat vind ik een interessante. Dat vraag ik me soms echt heel erg af. Van tot waar zijn zij zich bewust van dat ze zelf voor de gek worden gehouden? Of dat zij echt actief bewust mee aan het... Want ik had het er net al eventjes over Wierd Duk bijvoorbeeld. Dat hij sinds hij het vaccin heeft... Want dat is dan zogenaamd de meest kritische journalist van Nederland. Sinds dat hij het vaccin heeft genomen... gaat hij opeens met linksdeugen Nederland heulen... met zogenaamde wetenschapsjournalisten... die dan eventjes de vaccins komen aanprijzen... en dan even de mensen met de grond gelijk maken... die dat vaccin niet willen nemen. Nou ja, het is gewoon, die journalisten zijn gewoon activisten geworden. En het is zo de wereld op zijn kop. En ieder ander die soort van een open verhaal probeert neer te leggen. Dat zijn de activisten. En de journalisten die enorm activistisch zijn... en alleen maar voor een bepaald narratief gaan dat verdedigen. Dat zijn dan de journalisten. Alles is omgedraaid in de wereld. Maar dus ook dat. Ja. En dat eigenlijk. Die journalisten, die dat zijn gewoon zelf activisten geworden. En maar ik wat ik me dus afvraag is... aan de hand van wat jij net zei... is tot in hoeverre hebben zij echt door... wat ze aan het doen zijn... Ja, ik denk dat het qua intelligentie... ze kunnen een stukje tikken, ze kunnen redeneren. Het kan niet anders dan dat ze het weten. Ze kunnen het wegdrukken of wegdrinken of wegslikken. Of... Mm. Maar ik denk dat je diep in je hart weet waar je mee bezig bent. Dat kan niet anders. Dus je zou er eigenlijk ook op een gegeven moment... met enorme gewetensbezwaren moeten zitten... En dat is misschien ook wel een reden waarom ze zo rancuneus worden. Nou, tenzij de groep waarin je zit maar groot genoeg is om jou heen... die hetzelfde doet, dezelfde kant op loopt. Dan voel je je weer veilig binnen die groep natuurlijk. Tuurlijk. Ja. Er is toch die beroemde foto van die tribune... van mensen die allemaal de Hitlergroet brengen... en dan ontwaar je één mannetje in het midden die dat niet doet. Nou, probeer dat maar eens in een vol stadion. Ja. Dus al jouw collega-journalisten steken hun rechterarm op en jij... Als enige niet. Maar dat is wel een beetje wat jij nu aan het doen bent. Ja, maar zo zie je ook met de mensen die ik hooglijk bewonder... zoals Karel van Wolveren, Kees van der Peil...
dat zij, nou ja, die gaan door en die nemen, die betalen die prijs daarvoor. Dat sociaal kalk gesteld worden. Ja, dat zijn een beetje mijn voorbeelden. En dat doe ik ook en dat neem ik voor lief. En ik zorg ervoor dat ik van het leven blijf genieten. Ik maak humor met Radio Bergrijk. Met mijn grote vriend Pieter Bouwman. Ik vaar. Ik geniet van wijn drinken. De beste wijnen ook nog. Ik geniet van... Ik heb een MG gekocht. Ik heb mezelf het meest cliché-achtige cadeau gegeven wat je als 63-jarige man kan doen. Namelijk een open Engelse sportwagen. Maar ik vind het allemaal hartstikke leuk. Dus ik vind het leven leuk. Ik lach elke dag. Zelfs om de complotten die ik onderzoek, schiet ik af en toe nog onbedaarlijk in de lach van de absurditeiten die ermee gepaard gaan. En that keeps me going. Ja, dat is ook zo belangrijk. Anders word je inderdaad verbitterd, net als de mensen die in het overheidsnarratief geloven. Ik kan me wel voorstellen, want als je op een gegeven moment durf je... En dat is wel ook een beetje het gevaar, ook waar je net een beetje op doelde, dat als je op een gegeven moment durft toe te geven dat we voor de gek zijn gehouden, dat de wereld eigenlijk omgedraaid is. Dat er bijna geen rem meer op zit in wat je wel en niet kan onderzoeken en geloven en zo. Dus... Op een gegeven moment ga je natuurlijk... Ik denk dat alles argwanend bekijken is enorm goed. Alleen ja, je moet voor jezelf denk ik proberen zo'n manier te vinden waardoor je niet op een gegeven moment alles kan dan doorslaan, zeg maar. Nee, en argwaan of wantrouwen, dat zijn negatieve connotaties. Bij mij is het verbazing. En af en toe verbijstering. En het woord wat mij het meest dierbaar is absurditeit. Het diep absurde. Dat we met z'n allen geloven dat die torens zo ingestort zijn doordat er twee vliegtuigen bovenin gevlogen zijn. En daar schiet ik ook van in de lach. Ja, nou dat is... Dus de macht van het verhalen vertellen, dat intrigeert mij mateloos. Ja. Maar op een gegeven moment kom je er dus dat 9-11, dat verhaal anders zou kunnen zitten dan het eigenlijk gesteld wordt. En dan gebeurt er zoiets als MH17. Ja. Dan kan ik me voorstellen dat je snel al kijkt van, maar wacht even, dit goed even kijken hiernaar, zeg maar. Dat doe ik ook heel erg. Dus ik volg heel erg Kees van der Peil en Erik van der Beek en Max van der Werf daarin. En het proces volg ik op de voet, want ik geloof dat ook voor geen meter klopt wat we daar door de strot geduwd krijgen. Ik denk in het beste geval dat een ongeluk is geweest. Dat een dronken soldaat op de verkeerde knop heeft gedrukt. En dat het meteen geopolitiek misbruikt wordt voor andere doelen. Want het is toch al gebeurd, kan niet meer teruggedraaid worden. Dan meteen maar zo'n draai eraan geven. Dat we het in onze geopolitieke strategie kunnen gebruiken tegen Rusland. Ja, maar dus de MH17... De hetze richting Rusland, ja. Zeg maar. Ja. Zo'nzelfde ongeluk is er gebeurd in de Zevendaagse Oorlog in 1967. Daar lag een Amerikaans afluisterschip. Een radiografisch schip. Een heel groot schip met 250 man marinemens aan boord. Lag in de Middellandse Zee de oorlog te volgen tussen Israël en zijn buren. Dat schip is aangevallen door anoniem gemaakte Israëlische straaljagers. Terwijl Israël is een vriend van Amerika. Mm-hmm. Het heet de US Liberty. Google het maar. Er zijn nog steeds oud-bemanningsleden die opheldering eisen. Israël wilde namelijk met die anoniem gemaakte vliegtuigen dat schip van hun vrienden, de US Liberty, naar de kelder jagen. 1. Ze wilden niet langer afgeluisterd worden. En 2. Ze wilden Egypte daar de schuld van geven. Zodat ze de reden hadden, toestemming kregen van Amerika, om tijdens de Zesdaagse Oorlog door te stoten Egypte in. Die aanval is mislukt. Er zijn wel heel veel Amerikaanse zeelieden bij omgekomen. Die aanval heeft 3 uur geduurd. Maar daarna, dat schip is zwaar gehavend, heeft het weten weg te komen. Meteen was er contact tussen Israël, ik meen Moshe Dayan, en McNamara in Amerika. Dit is een ongeluk. Dus McNamara wist, Israël flikt hier ons een ongelofelijke vuile
dolksteek in de rug streek. Maar dit kunnen we geopolitiek niet gebruiken. Dus spreken we nu meteen, een kwartier nadat het gebeurd is, af. Dit was een ongeluk. Ja. Wij zagen niet dat het een Amerikaans schip was. Ja. Terwijl er hing een vlag van 6 bij 6 meter aan de schoorsteen. Ja. Ja, maar het is heel logisch als je erover nadenkt dat dit soort dingen natuurlijk op deze manier gebeuren. Ik bedoel, niet om het goed te praten, maar het is logisch dat het gebeurt. Het is logisch. Het is strategie. Ja. Het is schaken. Mensen denken, nee, dit is het goede. We kunnen nu geen ruzie met jullie maken. Dus zeggen we, oké, het was een ongeluk. Mm. En zo zie jij dus MH17 op die manier ook zich ontvouwen hebben. Ja, ik denk dat dat een misbruikt ongeluk is. Wat ik wel, als ik dit zo allemaal hoor, hè, wat ik dan wel vaak het idee krijg is van, weet je wel, oké, wat... Ik vind het, want je zei net over Kennedy en dat vond ik zo opmerkelijk dat je het zei. En ik denk dat het ook zo is, dat het gros van de Amerikanen inmiddels wel denkt te weten hoe het zit. Namelijk dat er iets anders achter is en dat er iets anders is gebeurd dan wat ze daadwerkelijk voorschoten die dag. Ik denk dat het bij 9-11 ook zo is. En niet alleen in Amerika, maar ik denk ook in Nederland. Ik weet niet of het percentage even groot is, maar ik denk als ik heb het hier wel eens met vrienden over. En ik weet natuurlijk ook niet precies hoe het zit, maar en dan heb je van ja, het voelt niet lekker wat daar gebeurd is. En dan eigenlijk erkennen ze eigenlijk allemaal wat ik zeg wel ook. Van ja, ik weet het eigenlijk ook niet. En dan doen ze het daarna maar wel af, weet je wel. Dan hoeven we daar verder niet meer over na te denken. Maar ik geloof dat heel veel mensen inderdaad ook gewoon denken van daar klopt iets niet. Nee, die reactie krijg ik ook heel veel. Maar meteen zeggen mensen dan erachteraan van nou, ik ga er verder niet in hoor. Nee. Er gebeurt er zoveel rottigheid op de wereld. Ja, dat inderdaad, ja. Dus waarom, ik leef gewoon mijn leventje en de wereldpolitiek is toch al een chaos. En, ja. Het is al zo lang geleden. Waarom zouden we dat nog oprakelen? Ja. Er zijn nu toch ook ernstige dingen aan de hand? Ja, dezelfde dingen. Precies dezelfde dingen. Ja. En they got away with it. En wij als burgers moeten dat niet accepteren. De macht moet bestreden worden, want de macht corrumpeert. Want de macht haalt er zulke streken uit. Ja. Maar denk je niet dat we nu sowieso op een soort van splitsing staan en dan komen we weer even terug naar het financiële systeem waar we het begin over hadden, is dat we gaan nu of zeg maar de kant op waar de macht nog meer komt te liggen bij degene die al de macht hebben door middel van die Great Reset en door middel van de reset van de banken. Ja, of het gaat een compleet andere kant op en wat er dan gaat gebeuren, dat weet ik niet. Maar dat is één ding zeker en dat heb ik ook van een man geleerd waar ik veel respect voor heb, Kees van der Peil. Is dat dus, ik bedoel, in de geschiedenis is het nog niet voorgekomen dat de macht is blijven zitten bij een revolutie, bij de zittende macht. De macht is altijd verschoven na een revolutie. Maar de macht heeft bijna ook nog nooit vrijwillig haar eigen macht afgestaan. Precies. Nee, precies. Dus dat er nog een periode aankomt waar het minder gezellig gaat worden, daar ben ik van overtuigd. Ja. Maar volgens mij staan we gewoon, ja, weet je, dit is wat die macht aan het flikken is en wat het geflikt heeft de afgelopen tijd. En voor mij is dat corona geweest dat mijn ogen heeft doen openen. Maar dat zullen voor andere mensen ja, misschien iets zijn wat straks nog komt. Of we hebben volgens mij nog een of andere cyberattack die ons staat te wachten als er een World Economic Forum ligt. En weet ik veel wat ze allemaal nog meer uit de hoed gaan trekken. Maar het is zo obvious en oude niet open nu. Is dat je op een gegeven moment, ja, er is geen weg meer terug. Dus je gaat het zien op een gegeven moment. Nou, tenzij hun strategie werkt van de storytelling, dat is de corona story, is dat het volk zelf gaat vragen, wat nu aan de hand is, vaccineer ons, zet ons vast, controleer ons, laat ons binnenzitten, laat ons elkaar niet meer ontmoeten, laat ons alles via het beeldscherm doen, in godsnaam zet ons gevangen en zegt u maar wat goed voor ons is. Dat is een contra-revolutie, een soort omgekeerde revolutie. Namelijk een volk dat zegt tegen de machthebbers, doet u maar, want wij geloven dat u het beste met ons voor heeft. En wij zijn zo bang voor corona, voor dat verhaal. In godsnaam, red ons. Ik denk dat dat de minderheid is. Ik denk dat dat de minderheid is, want nou, de 70% van de Nederlandse bevolking was voor nog strengere lockdowns en nog strengere maatregelen. Ja, die geloof ik niet. Die geloof ik echt niet. Die geloof ik gewoon niet. Misschien is dat, ik bedoel, ik ken mijn bubbel. Ik weet dat mijn bubbel heel erg groot is. Maar ik weet ook, zeg maar, mijn vrienden en zo, dat is allemaal niet echt in die bubbel. Niemand, nou ja, dat is niet waar, maar ik denk echt dat de silent majority zich al lang niet meer naar die maatregelen houdt. Het boeit ze niet zoveel. Ze kijken al niet meer naar die media. Ik bedoel, hoe meet je kijkcijfers? Via die zwarte dozen die overal staan. Wat kijkt er nou nog naar die mainstream media? Volgens mij geen kip meer.
Weinig in ieder geval. Kijk, dat zij zich niet verdiepen aan de andere kant van het verhaal is ergens kwalijk natuurlijk ook. Maar ik geloof gewoon niet dat zij het eens hebben met wat er nu aan het gebeuren staat. Nou, ik denk dat als je Purmerend of Gouda of Zutphen, dat zijn de bubbels waar wij niet in rondlopen. En die zijn nog echt heel erg groot. En ik denk dat daar nog... Dus ik denk dat die 70% niet zo ver bezijdend de waarheid is. Ook als ik gewoon om me heen kijk in de supermarkt. Of met dat mondkapjesgedoe. Ik heb het eerlijk gezegd zelf 2-3 keer geprobeerd. Om de laatste weken zonder mondkapje doorheen. Nou, je moet gewoon, het is gewoon spitsroute lopen. Wel echt een briezende man van in de 80 met een mondkapje achter mij aan. Van... Oh, dat heb ik echt 1 keer gehad in een jaar tijd. Of nou ja, zo langs niemand. Dus nu, als ik geen gezeik aan mijn hoofd wil, als ik de Albert Heijn in ga, dan. Ja. Doe ik dat ding toch maar voor, omdat ik geen gezeik wil hebben. Maar hij achtervolgde me tot. Maar zie je, George, wat er gebeurt? Want jij haalt nu de Albert Heijn aan als voorbeeld, hè? Maar jij bent het hartstikke oneens met wat er gebeurt met het huidige beleid. Je weet dat je onder die mondkap licht uit kan komen. En toch draag je hem vaker nog in de supermarkt. En daarmee wil ik dus zeggen, is als jij al dat al doet, moest nagaan wat een soort van zwevende kiezer aan het doen is. Of iemand die eigenlijk iedere week op huisfeestje staat. Ja. Die dragen hem dan wel, maar die zijn het niet eens met wat er gebeurt. Maar ik ben gewoon een mens onder de mensen. Mm-hmm. Als je mij de macht zou geven, zou ik net zo ziek worden. Zou ik ook rare dingen gaan uithalen om de macht maar te bewaren. Dan word ik ook een golem uit in de ban van de ring. Ik ben ook een mens. Dus... om geen gezeik of geen woedende blikken te krijgen, doe ik dan toch dat ding voor als ik even een boodschap moet doen bij de Jumbo of de. Ja, maar dat is mijn punt. Want moet je nagaan dus hoeveel mensen dat doen. En waardoor wij dus de hele tijd het idee krijgen dat die groep klein is. Zeker als je dan kijkt in de supermarkt. Maar als zelfs mensen die al heel erg oneens zijn met het beleid die mondkapjes nog dragen, moest nagaan wat iemand die inderdaad er niet zo uitgesproken over is, die 100% met ons eens is, maar zich niet op social media durft uit te laten om dezelfde redenen eigenlijk. Waardoor, en dat is zo hoe dat systeem zich zo in stand houdt ook, waardoor die mensen het idee hebben dat inderdaad maar 70% het eens is met een hardere lockdown. Ja, ik geloof dat gewoon niet. Ik geloof dat gewoon niet. Nou, ja, dat zouden we eens goed moeten kunnen. Nee, opiniepeilingen zijn sowieso onbetrouwbaar als de pest, maar ik heb niet zoveel vertrouwen in wat ik om me heen zie in... Ja, dat is natuurlijk wat dat in het volk. En dan heb ik het over Purmerend en Zutphen en Gouda. Terwijl ik eigenlijk juist de stad ongeveer wel het meest teleurgesteld in ben. Eigenlijk ten opzichte van de dorpen, die doen het daarom veel beter. Daarom ben ik weggegaan uit Amsterdam. In de lockdown, het was gewoon een spookstad geworden. Het was sinister. Ja. Mensen die langs de muren schuivelen. Pijlen op straat. Ik woonde vlakbij de Haarlemmerdijk, Haarlemmerstraat. Pijlen op straat. Schablonen op straat gespoten van mensen met mondkapjes. Schablonen met 1,5 meter. Doodeng. Ja. Hoe snel dat ook in het leven was geroepen. En hoe snel iedereen gehoorzaamt. Ja. En elkaar erop wijst. Ja, dat is nog erger. Ja. Dus ik denk dat die 70%... Nou ja, ik ben daar niet gerust op. Okay. Ja. Ja, ik ben wat positiever. Ik denk dat de 10% die het heel erg eens is hiermee en meer regels wilt, heel hard kan schreeuwen, wordt ondersteund door het mediaapparaat, de politiek, waardoor we heel erg het idee krijgen dat zij enorm groot zijn, waardoor de grote middengroep, die het eigenlijk hier ook niet mee eens is, maar het niet per se kan onderbouwen omdat ze zich niet verdiepen, hun mond houdt omdat ze denken dat ze in de minderheid zijn. En zo is het een soort van dooretterend ding, wat eigenlijk waarschijnlijk veel positiever in onze ideeën ervoor staat dan we zelf denken. Ja. Een citaat, dat zei Leopold Witt in een van onze verleidersvoorstellingen. Ik weet niet van wie het citaat komt, maar dat luidt de slechte dingen in de wereld gebeuren niet door slechte mensen, maar gebeuren omdat de goede mensen niks doen. En dat, nou, dat vind ik een heel belangrijk citaat. Op 5 mei vandaag dus wel een hele belangrijke citaat, ja. Ja, dat is een hele belangrijke. Maar het kan door alle partijen misbruikt worden. Hmm. Want het kan ook gezegd worden door iemand die vindt dat ik mij moet laten vaccineren. Die zegt, jij mag niet als enige niet meedoen. Nee, maar dat is een heel groot verschil. Wegkijken en iemand iets verplichten of iets aandoen is natuurlijk... Ik bedoel... Ja, dat is een verschil. Ja.
Alles komt weer terug bij het autonome denken, het autonome, jezelf als autonoom wezen zien. Je verantwoordelijkheid pakken voor je eigen daden. Verantwoordelijk zijn voor je eigen daden. En vanuit, het is ook gewoon hoe je over het leven denkt. Alleen de crux daarin is dat een bepaalde groep dus andere mensen dingen wil opleggen. En ik denk dat daar zal altijd een strijd blijven ontstaan. En op het moment dat alles goed gaat, dan is het niet zo erg. Maar op het moment dat je in een periode komt waar er dus van alles nog wat gaande is, dan gaan bepaalde mensen schreeuwen om extra regelgeving, omdat zij zelf de ballen niet hebben om verantwoordelijkheid te nemen over hun eigen leven. En een andere deel zal zeggen, hey joh, ik bepaal zelf wel hoe ik het doe. Want het is ook een mening. Ik vind dat een overheid, al zouden we nu echt met een ebola te maken hebben, vind ik dat een overheid nooit mag ingrijpen op de manier hoe het nu gebeurt. Je gaat niet een ondernemer zeggen dat hij zijn zaak moet sluiten. Je kan hooguit zeggen, luister, dit zijn de consequenties. Het virus is de waant een virus en we hebben een groot probleem en het is zo en zo dodelijk en bla bla. Het is waarschijnlijk beter dat jij je zaak sluit om deze en deze reden. Nou, verzin het wat. Op het moment dat je dan echt met een ebola-achtig griepvirus te maken hebt, dan ga je ook wel dicht. Want dan heb je gewoon, dan vallen de mensen letterlijk op straat om. Wat ze ons de hele tijd doen willen laten geloven. Dan hoeft dat je helemaal niet verteld te worden. Dat zag je bij de ebola-uitbraken. Exact. Met een sterftepercentage van 50%. Ja, precies. Dus dan, maar dan ga je zelf wel actie ondernemen. Plus bij de oude epidemieën, van de pest tot aan de lepra, werden de zieken apart gezet. Mm-hmm. En werd niet de hele samenleving. Nee. Dus een lepra-leider moest met een ratel door de stad lopen van blijf bij mij uit de buurt. Oh ja, is dat zo? Ja, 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 ja. En de pestleiders die liepen met een ratel van blijf bij mij uit de buurt, want ik heb de ziekte. Mm. Maar nog nooit in de geschiedenis is de hele samenleving totaal lam gelegd. Nee. Nee, en dat is een punt. En dat het wereldwijd gebeurt, dat is zo verdacht als de hel. Ja, ja, maar dat is verdacht. Want mijn ouders zitten nu in Turkije. Zij hebben daar een huis, die hebben ze nu verkocht. Dat is maar goed ook. En ik was gisteren met ze aan het bellen. En wat gebeurt daar dus? Nou, ik viel achterover toen ze me dat vertelden. De Turken mogen niet meer auto rijden. Omwille van het coronavirus, de bescheiding van het coronavirus. De Ramadan nu daar. De Turken mogen geen auto rijden. Maar de toeristen wel. Je mag echt niet een auto besturen. Nee. Je mag... En in de regio waar zij zijn, mag je geen auto besturen. En de toeristen mogen dat wel. En dus, mijn ouders zaten dus met de buurman te praten. Die dat zei van, ja, ik kan niet meer weg. Want ik mag niet meer auto rijden. Maar ja, jullie wel. Maar, hoe... Zeg maar, ja, dit is mijn reactie dan ervan. Zeg maar, hoe krijg je dit uitgelegd aan je volk? Ja. En hoe krijg je het geaccepteerd als volk? Je mag niet meer auto rijden omwille van een coronavirus. Als je daar in de auto, alleen in de auto zit, moet je mondkap op. Anders komen ze gewoon van straat trekken. Geen nou ja, dat is niet zo ver bij de strengste Franse maatregelen. Dan mocht je op een gegeven moment niet verder dan 5 kilometer van je eigen huis. Nee, nee. Daarbuiten. Australië ook, inderdaad. Ja. Absurd. Echt absurd, ja. Met een IFR van 0,23 of zelfs 0,15. Ja. Nu officieel door de WHO. Ja. Ja. En dat is, ik heb het weer over storytelling. Er wordt ons een gruwelsprookje voorgeschoteld. Op meesterlijke wijze verteld. Ja. En ja, wij zitten als kindjes bibberend naar dat enge sprookje te luisteren. En liggen onder de dekens. En mevrouw en meneer Staat, kom ons alsjeblieft redden van onze miserie. Ja. Zorg dat je ons hier uithaalt. Ja. En wat ga jij... Want ja, ik vind, je ziet er goed uit, man. Ondanks natuurlijk wat er... Dat is de pret niet zon. Dat je er goed uitziet? Of je bedoelt dat je nog gewoon overeind zit nu? Nee, die pret niet zon, dat is natuurlijk een paardenmiddel. En dat is ook een soort amfetamine. En straks na drieën stort ik in. Oké. Okay. Maar ik ben al lang blij dat ik zo overeind sta. Dus ik ga mijn tijd nu vullen met deze onderwerpen. Nou, dat was mijn vervolgvraag eigenlijk. Wat ga je doen komende tijd? Nou, ik ga me heel erg inzetten. Ik ben lid van de Piratenpartij. Dat is echt de beste politieke partij die we op dit moment in Europa hebben. Jammer, in Nederland is de naam. Die klinkt een beetje ridicuul. Maar ik raad iedereen aan toch dat die partijstandpunten maar eens te lezen. Een keer op de inhoud kijken, jongens. Ja, precies. Even voorbij de buitenkant. Een keer op de inhoud kijken. Precies. Ik blijf me actief inzetten voor Stichting Ons Geld. De verandering van ons geldstelsel. En vooral het schuldgebonden systeem. Daaraan. Ik blijf me bezighouden met 9-11.
Ik volg nog steeds, daar ben ik minder actief in, maar ik volg het wel, de MH17. En ik kom met een nieuw groot project. En daarmee wou ik afsluiten. En dat is een scheepsramp die er is gebeurd in 1994 in de Oostzee. Dat is 94. Dat is de ondergang van de Estonia. Daar zijn 850 mensen. Dat schip zonk binnen een half uur. Men zei toen dat het door slecht weer de boegklep er was afgeslagen. Er sloeg water op het laaddek. Schip werd instabiel. Sloeg om. Dus het was een ongeluk door een afgeslagen laadklep. En nu gaan er al jaren geruchten over dat daar iets heel anders aan de hand is geweest. En daar is nu op Discovery Plus een hele goede vijfdelige documentaire over. En je kan nu zeggen, de Estonia is de Europese 9-11 geweest. Daar is een vals verhaal verteld. Dat schip is of door een ongeluk met een torpedo-oefening, de NAVO was het namelijk in de buurt aan het oefenen, naar de kelder gejaagd. Of het is bewust gebeurd, omdat het was in de tijd van Jeltsin. Na de val van de muur, er is ontzettend veel nucleair geheim Russisch legermateriaal gesmokkeld. Dus misschien is dat schip ook wel bewust tot zinken gebracht. Maar weer met een offer van 850 burgers. Die daar, en het schip is niet geborgen, het ligt maar op 80 meter. Absurd. Er mag niet naar gedoken worden. Oh, er mag niet eens naar gedoken worden. Wat Zweden heeft, zegt uit pieteit. Wat hebben de NAVO's moest voor dan dat dat niet mag? Zweden zegt, de meeste omgekomen burgers waren Zweden. Die zegt uit pieteit. Dit is een zeemansgraf. Zweden wilde zelfs vlak na het ongeluk de beton overheen storten. Dat kan niet, want het ligt op een scheve zeebodem. Dus dat zou er afdruipen. Maar het vrede is, en er zijn nog steeds heel veel actiegroepen van nabestaanden die zeggen, het is nu 27 jaar geleden. We willen onze lichamen geborgen hebben. Maar die lichamen, die 850, als ze er niet uitgespoeld zijn, zijn nog aan boord. Het ligt maar op 80 meter. Dus je kan er gewoon met een hengel bij wijze van spreken. Ja, die Japanse onderzeeër die net gezonken is, die ligt op 900 meter en die gaan ze bergen. De Koersk in Rusland is geborgen. En de Estonia ligt daar nog. En dat is een vals verhaal. Dat is een bewust veroorzaakte ramp in Europa die uitgezocht moet worden. Het is de Europese 9-11. Daar kom ik het komende jaar met een heel groot project over. In samenwerking met de enige Nederlandse overlevende die aan boord heeft gezeten. Nou, je wordt bedankt. Ik heb weer een nieuwe rabbit hole waar ik in moet. De Estonia, daar moet je induiken. Jesus Christ. En een belangrijke Nederlandse auteur, Jan Brokke, heeft een boek geschreven een aantal jaren geleden, Baltische Zielen. En het laatste hoofdstuk gaat over de kroegen in de havens, in Riga, in Tallinn, in Stockholm, waar het een gonst van de geruchten over welke geheime diensten, welke militaire machten hebben de Estonia naar de kelder gejaagd. Terwijl het ons weer verkocht is als een ongeluk met een afgeslagen boegklep. 8 jaar geleden heeft een Duitse journaliste, Jutta Rabe, is met een duikploeg erheen geweest. We werden meteen door de Zweedse marine tegengehouden. Maar het waren internationale wateren, dus zij zeiden wij gaan gewoon duiken. Toen gingen die Zweedse marineschepen met snelle speedboten golfslag veroorzaken. En die gingen met hun brandspuiten proberen het duiken onmogelijk te maken. Maar die hebben het bewijs gevonden dat die boegklep er afgeblazen is met springladingen. Ja, daar ga je al. Nou, dit is weer een staaltje storytelling. Dit is weer een James Bond verhaal. Wat mij mateloos intrigeert. En dat is weer machthebbers die menen dat ze 850 mensen moeten opofferen. Omdat er geheim militair materieel wordt gesmokkeld. Hoeveel van dit soort gevallen moet er nog komen voordat we een keer massaal gaan besluiten? Ik denk dat de geschiedenis vol zit met dit soort dingen. Wat wij in Indonesië hebben uitgevreten, daar weten we nog maar 10% van. Want wij doen het ook. Absoluut. Absoluut. Dus de Estonia is mijn volgende project. Heel interessant. En dan wou ik nu afsluiten, want ik ben moe geworden. Ik begrijp hem. Sorry, mag ik je vriendelijk bedanken hiervoor. Ik vind het superleuk dat ik mocht langskomen. Ik geniet al jaren van alles wat je doet. Ik denk dat je heel veel mensen
hebt meegenomen in je proces. Ik zou ook voor de vrienden thuis willen zeggen, ga George volgen. Volg hem als je nog niet zijn oudere materiaal hebt gekeken. Ga het doen. Ik hoop dat jullie geprikkeld zijn hierdoor. En ga hem ook volgen wat hij in de toekomst gaat doen. Want ik ga dit zeker doen. Dat klinkt als weer een interessant verhaal. Ik hoop dat het gewoon mensen gewoon een keer gaan inzien. Dat ze zelf een keer onderzoek gaan doen. En zelf gaan inzien van, hey, we kunnen het anders doen. We hebben die mensen niet nodig. Wij kunnen ervoor zorgen dat we dit niet meer gaan doen. Al die onzin die in de afgelopen jaren. Precies, we gaan onze eigen systemen bouwen. En opnieuw. Dankjewel, man. Lieve vrienden, ik hoop dat jullie ervan hebben genoten. Ik hoop dat jullie het tof vonden. Deel de video met je vrienden. Ga naar mijn website en doneer daar ook als je ons wilt helpen groeien. Volg Shorts en ik zie jullie ontzettend snel weer. Ciao.